Goed jongen. Mooi waar mij nou. Ja. Toch? Nou, een beetje gaan we wedstrijd, dat is helemaal klaar. Nou ja. Goh. Tijdskip en Drilst, Ja. daar ben je eindelijk los. Dus Bastien is op Burgum, want die had natuurlijk nog de meeste records. Nog. Dus ik denk dat ze hier echt wel hetzelfde kennen in principe. Dus wat wat? Ik woon hierachter, hè? Woon hierachter. Schoof, je wilde graag heen, dus ik had gegeten. Ah, ja. Maar het is wel een beetje het hoogtepunt, toch? Perfect timing. Het is Jansson, een fysiek om de Maaiwerkers in de meeste. We hebben het al. Goeien, van harte welkom vanuit Burgum bij de livestream van het Koningsleerpenjere. Een bijzondere wedstrijd in de FLB-competitie. Ja, er zijn 3 titels te verdienen. De titel Koning van Burgum voor de beste senior of junior. De titel Koninginne, die gaat naar de beste vrouw of het beste famke, dat zou ik nog kennen. En dan is er nog de titel Prins, die gaat naar een van de talentvolle jongens. Mijn naam is Freek Wijma, sportverslagjouwer van Omroep Friesland. En het is mij een eer en een genoegen jou mij te delen dat een jedder koning naast mij zit voor zijn zaakkundig commentaar. Hannes Carrion, 2006. Dat was nog junior, maar Ja. dat was de beste hier toen, hè? Ja, klopt. Ik sprong toen volgens mij een heuge 18. Volgens mij sprong ik in de varrondes nog verder zelfs. Maar in ieder geval, ja, na 3 sprong dan gaat alles weer op 0. En dan is het waar het eerste springt. Ja, en dus waard Hannes Carrion als junior hier doet de koning. Hij versleeg de grote favoriet Bart Helmholt, die toen al senior wie. En ontnota in uw historie is dat de enige keer dat een junior hier in Burgum die koningstitel pakt had. Nou, is dat onmogelijk jong? Nou, dat zou ik net zeggen, want we hebben hier bij de junioren een Wisse Broekstra. En die had dit seizoen al 3 keer alle senioren verslaan in wedstrijden. Dus op een goede dag zou Wisse Broekstra je zomaar misschien wel goede zaken doen kennen. En eigenlijk zouden we ook wel eens een primeurke verwachting kennen bij de vrouwen. Ik moet eigenlijk zeggen bij de famkes. Want daar hebt Ian Hanneke Westert. Ja, Vliene Wieke, de station Hannes. Ja, een zeker. Nederlands record famkes, hè? Ja, super. Ja, nou ja, de opkomst vergelijkbaar met Burgum, hè, Drielst. Dus misschien dat ze het duwt wel weg. Ja, en ik Hanneke had dit seizoen al een paar keer zien laten dat ze in de wedstrijden alle vrouwen de baas kennen. Nou hebben we jong wel het sterkst mogelijke veld, want ik Marit van der Wal en Tessa Kramer die binnen erbij, hè, die waren eigenlijk in Eindhoven en Amersfoort, die kennen net alle trotse Wiekse wedstrijden erbij wijzen. Maar Joert hier wel. En dus kunnen we een mooie strijd verwachten. Eerst gaat het hier in de voorronde om een finale plak te bemachtigen. Er is plak voor 4 vrouwen, 5 maalje en 3 jongens uiteindelijk. En als we zo 4 binnen, dan komen we daar wel in overom. Want in de finale, ja, dan mag je gewoon weer met een skinnenlei beginnen op 0. De eerste wedstrijdsprong
had krijgt West, Douwe Franke Westra. Helle krijgt met de hakken de andere kant. En dus is het koningslepen hier iepene in Burgum. En binnen we benijd. Bij de famkes dit kleer. Ik een toespringster Jente van Kammen. Ja, die doet het al beter. Mooie beginsprong. Hij krijgt droeg. Ja, Douwe Franke zeggen we krijgt spring. Die miste maar de insprong. Een beetje de pols maar in je hoorn. En die hier net een super begin. Maar had nog 2 sprongen. Ja, die komt ik tot een afstand van 11:34. Nou, dat Dat is net noemenswaardig. dat kunnen we dus vergeten. Daar doet hij geen hege zaken mee. En dan de middelste batten. Nee. De primeur van de eerste wiertsprong van de jongen komt op naam van Thijs Vaassen, de jongeman uit Ljouwert. Hij leeft van de afdeling Weensum. Maar hij mij dus om droege kleren. Johannes, als het seizoen op nota een beetje volgehast, wat is dan voor jij de meest opvallende zaak tot nota? We gaan nog een wedstrijd of tredje in Hoorn. Ja, nou het meest opvallende is eigenlijk dat zo'n beetje in bijna alle categorieën binnen er heel wisselende kampioenen. Oren jaren hebben we wel vaak dat het 1 of 2 per categorie er echt bovenuit stutsen. Maar dit hier, vooral bij de senioren, is het ja, elke wedstrijd bijna wel een oren kampioen. Willen we nou even een Frieske truis, jochen? Die is van Brent Monsma. Ja, uit dat lijkt wel Semerum. super. En Ja. die begint heel aardig hier om ons zien dit lijkt erop. koningslepperij. Eerst een mooie afstand deel zetten voor de finale, maar nou ja, die doet Ja. goede zaken hier. Van de jongens is het relatief zien het makkelijkst om die finale te halen. Want ja, er zijn 8 jongens voor 3 finale plakken. En de beste die het daarvan oorblijft, dat wordt de nieuwe prins van Burgum. Dat wordt in elk geval een nieuwe naam. Want de prins van Vlienen hier is intussen junior. En hier zeggen we een driegende sprong van Berber de Vries uit Montgem. Maar die gaat een eind uit koers. Ja. Ja, we hebben als we de topklasse er dan toch even een uitluchtje. Tredje wedstrijd in Hoorn. Daar hebben we alle verschillende winnaars. En het is nou Arne Galen, maar die het nou 2 keer. 3 keer Drie had keer de prijs. intussen. Ja. Als enige, maar voor de rest ben het Arne Galen, maar die zit hier links in beeld naast zijn broer Isbrand. Nou, die beide mannen die wisselen ik heel dit van Frieske leiderstrui. Isbrand hier in Vlienen Wiek en nou had Arnhem weer. Nou, dat geldt wel om dat ze in de topklasse wel bij de besten jaren. Maar ze worden toch geregeld aangetroefd. Ik wil toch mixklassers. Ja. En dat had misschien ook wel wat te krijgen met het feit dat ze misschien wat risicovol liepen. Ja, zeker. De man die springen natuurlijk al jaren. En ja, maar in die titel daar doet het eigenlijk goed algemeen net voor. Dus ja, die gaan echt voor de 4e sprong. En hoe verder je willen springen, hoe minder grote kans wordt dat het daadwerkelijk slagt. En ja, dat is juist dan in dat soort sprongen. Maar ik denk met dit soort wedstrijden dat het toch echt wel weer om de winst gaat. Dus ik vermoed eigenlijk dat ze het eerst even een relatief 4e of makkelijke sprong deel willen zetten om gewoon de finale te halen. Ja. En Wilst Wieger Piet Haarsma hier op de middelste batten voorlopig de 4e afstand deel zet. Jongeman uit Tjergaast springt bij de afdeling Driels. Nou, hij komt in elk geval als eerste op die middelste batten droeg aan de andere kant. En dan Timo de Knaap. Thomas Of van zit der ik verkeerd? Goot. Nee, ik zit verkeerd te zien. Timo van der Knaap, mag ik zeggen. Daar kunnen we nog even melden, wilst Timo van der Knaap de eerste keer te wetter gaat, dat Brent Monsman is krijgt in de Frieske trui, daar de 4e is op nota, maar 15,78 meter. Nou, dan ga je al wat zegt op een finale. Daar Ja, zullen we Hilde van der Wij. Zo, die maakt een goede eerste sprong. En Hilde van der Wij begeert goed. Ja. Springt bij de Famkes, komt uit Sint-Jabek, leeft bij Weensum. Had weer een punt gegeven gebit, maar had van een week 2 nieuwe foto's gekregen, want de wedstrijd in Weensum. Toen misten ze mij de handen de stok en knalden ze mij de foto's het aan. Ja, het is net helemaal ongevaarlijk vanzelf. Nee.
Maar het is weer helemaal tip-top hersteld. Ze had intussen een beetje besteld krijgt als de broeren Anne en Isbrand Galema. Want ja, een ongelukje is zomaar gebeurd voor zelfs. Ja. En met volle snelheid is de pols hut. Ja, ja. We shorten het algemeen net heel vaak. Dat meestal echt torskenverlies of dat het gebed dusdanige klappen krijgt. Maar het risico is er, vooral als het op 100% erin staat. Ja, een ongelukje is natuurlijk gauw gebeurd. Wielst op die middelste batten nou kleerst het Tjebbe Galema van Bolzert. Lept voor het heidenskip. De vierste afstand op dit stuit op die batten is 15,40 meter van Wieger Piet Haarsma. Nou, we zien onrin. Zit goed in de pols. Had nou de tijd op te klimmen. Dit lijkt het op zich best een hele goede sprong te worden. Maar hij gaat te scheef. En dat is eigenlijk zonde, want hij hier of jouw slagen te pakken. En ja, dat betekent het toch wat. En ja, ik krijg even achter op een bad en dan verneemt wel die Siewien. Misschien hier Tjebbe Galema direct wel even last van. Want ja, een grote wienvlaag. Nou, en, bij de jongens. Jurre de Jong. Toesleper. Komt hier uit Burgum. Gaat nog wat uit koers. ja, dit is nog net de sprong die hij maatje wil. Maar goed, het is misschien ook wel even de zenuwen eruit. Je had twee sprong. Ja. Dus Dat brengt dus bij de Famkes, bij Rikst van der Goort. En Rikst van der Goort die begint met een heel aardige sprong. Komt nog net aan het balsje aan. Het balsje dat leidt op de afstand van Hille van der Wij. Tredje 66, dat is op dit stuit de vierde bij de Famkes. Maar ik denk wel dat ze naar een tweede plakje op schoot. Rikst van der Goort. Ja. Ja, die Famkes die zullen dus de strijd ongeveer met de vrouwen. De meesten, als ze de titel koningin gaan willen. Want precies, ja, dan mat ze wat weetje. ja. En er is in dit seizoen toch wel vrij geregeld op het doorklappen. Toch een aantal van die Famkes. Er komt weer talent ongelukkig. Ja. Maar ja, de gevestigde orde, daar is echt nog net zo heel hard. En springen echt heel veel. Dus er moet wel wat gebeuren om ze aan te troeven. Ja, ik zie het eerder bij de heren gebeuren dan bij de dames op dit stuit. Nou ja, u zijn dan misschien Hanneke Wester, dat die Wester uitzitter had. Ja, oh ja, zeker, ja. He, maar dat Nederlands record van de Famkes staat nog op 16 meter 28. Ja. Nou, als je dat jullie hebben, dan ben je een heel eind. Ja. Dan moet bijvoorbeeld Tessa Kramer al een naar PR springen. Ja, ik zeg het. Volgens mij is alleen een Marit het hier via de West met een Santje. Santje 27 had ze. 20, ja. He, dus dan moet er wel wat gebeuren. Ja. Nou, dus die draaien polsenkleren in het wetter. En wij zien bij de jongens Mats Tolsma van Belsum. Ja. Leert echt bij de afdeling Weensum. En Mats Tolsma is ik zijn jonkje die bij tijden behoorlijk uit de slof zitten ken. Ja, hij had hem nooit te 4. Maar nou net. Nee. Want wat gang je mis, Hannes? Nou, de pols die te 4. Hij, het krijgt even hoe het besjost. De pols die te 4 of hij rond te langzaam of hij sprong te hoog in. In ieder geval kreeg hij hem net over het kantelpunt. Waarschijnlijk een combinatie van factoren. Precies, ja. Hij hier hem alleen nog wel goed. Lisanne de Jong uit Boetenpost. Die komt de eerste keer echt vrij makkelijk aan de overkant. Maar die had echt dusdanig snel dat ze eigenlijk geen tijd had om te klimmen. Dus die kan de stak wel wat verder aan. En Jarno Hoekstra die springt echt degelijk naar de overkant, maar daar is het ook mee zijn. Ja, ik zijn jongen die al een dijtitel te pakken had dit seizoen. Ja. Dik een jongetje meter achter zijn naam al had. Dus ja, hij kent soms voor wat vuurwerks zorgen. Ja, nee, zeker weer. En zo zijn er meer jongens, vooral in die mixklasse, die behoorlijke uitzitters produceert aan nota. Ja. Dus het is nou van Wolsa dat de topklasse straks, die kunnen het even achterover leunen. Nee, ze maakt aan de bak nou. Ja. Maar dat zullen ze zelf ook zeker van doel wijzen. Nou ja, het is wel een eretitel natuurlijk. Ja, en de Kroonsen staan hier vol in beeld. Ervaringers. Dus die wil je daar graag maar een hoester nemen. Dus het gaat je het wel om een mooie prijs. Ja. Nou ja, goed. En we gaan dit seizoen nog maar één wedstrijdje gewoon in Burgum.
laten we net vergeten dat Burgum nog altijd de accommodatie is met de meeste Nederlandse records van heel Nederland. Ja, De jongens, de junioren, de vrouwen. De 4ste seniorensprong is hier ex-sprong, door Jacco Ja. de Groot. Ja. Haast 22 meter, 21,94. Ja. Dus ja, deze scores had wel een reputatie. Alleen nog, dit is pas de tweede wedstrijd dit seizoen. En, Ja. en de nieuwe scores van het Heidenskip en ook die van Driels, nou, Ja, die die, beginnen. Ze staan er gewoon echt aardig zeker. op het doorklapje. Want Ja. het Nederlands famkesrecord zit nog Ja. in Driels. Precies. Bigelix. Nou, even zien. Bij de famkes. Daar is dit kleer Jelske Terpstra. Een talentvolle jonge dame van de afdeling Weensum. En dat liet ze je voortzien, want die komt ook alweer in de buurt van het baltje. Ja. Dat leidt nog altijd op tredje 66 van Hilde van der Wij. Ja, dit zal om de beide tredje meter wezen. Rex van der Goortnies krijgt lept de tolve 96. De post zit hier op En het wat derde kan punt. Erwin Lefferts? Wat Ja, kan Erwin juist. Lefferts? Die hele toch Oei, het oei, derde oei, punt. ja, toch een dikke, wat zult het wezen? Hij is 4 uit de vierste, maar Ja, wat ganger hij- een hij- eind uit koers. Hij moest hem nog wat corrigeren. Dat is, ja, hij is nog wel binnen de sectoren gelukkig, maar dit zal al richting de 16 meter wezen. Dus we zullen het zien. Volkert Velstra op de middelste bad, hè? Maak het ook een goeie sprong, ja zeker. Die zet er de vierste afstand al. Ja, van de meesten thuis die het live scores meisje willen, dat kan heel eenvoudig. Jo, klikken even. Ik meld eerst even dat Erwin Lefferts hier bij de jongens niet krijgt. Ondanks dat er 6 keefgang een nieuw persoonlijk record Ja. heeft. 16 meter 44. En daarmee is hij nu al een sterke kandidaat voor die jongensfinale. Ja, zeker. En als het nou neig is, dat hij had nog 2 sprong. Stel je voor, hij gaat nog worjocht door. Nou, dan had hij er wel een meter, oorlogmeter bij. En dan maakt het er wel echt serieuze kans op Ja. de dijtitel. Maar van de meiscrewers, je kunnen op de iPad of op de telefoon heel makkelijk even de site van het Fries Kleppersboen aanklikken. Daar staat een wedstrijdpagina met koningsleppen. Die klik je aan en druk je op wedstrijdlijst en daar komen de actuele scores continu ververst in beeld van alle leppers. Dan kun je ook precies zien hoe het ervoor staat, wat 1, 2 en 3 leidt. En ben je helemaal up-to-date. Dan show bij de Famkes nou Sanne Boustra uit Reduzem. Gaat echt nou wat vlug hoor. Mat twijfelt wat tussen een uitsprong en nog een klimslag en komt het er net echt lekker uit de pols. En dat is jammer, want dat scheelt alweer een hele meter, maar ze gaan wat te snel hoor. Famkes meisje het spannend. Jelske Telstra is krijgt tredje 60. Ja. Dus maar 5 centimeter achter Hilde van der Wij. En we moeten nog even melden dat de vierste afstand van de jongen, op name van Volkert Velstra kwam, centimeter 81. Nou, hier hebben we ook een Jan Jilderda. Ik zijn jongeman in vorm, want die verbeteren de laatste wedstrijd zijn PR naar oer de centimeter. Ja, precies. En hij komt hier ook uit Burgum, zal toch wel heel graag op jacht willen naar die titel van Prins hier in zijn Ja, eigen zeker. dorp. Ja. Ja, maar deze sprong rijdt het nog net. Nee. Hij moet echt even wat meer tijd hebben bij het ogen in. Dus dan zullen het maar de coach ongetwijfeld toe hebben wat er beter kan. Dan een deelnemer uit Griepsjerk, Benny van der Ploeg. Krijgt weer promoveerd naar de eerste klasse. En die gaat nog wat te vlug naar de orenkant. Ja, is er duidelijk ik net tevreden mee. Ja, je moet eerst altijd weer even uitvinden hoe ver het de pols ongeveer kan. Want Ja. ja, Ja, dat vooral- is eigenlijk de keus, Hannes. Hè, van het goede plakje te vinden waar de steen maat. Ja, en ja, elke accommodatie die maakt om een bepaalde eisen voldaan, maar tussen de aanmetingen zit ik nog wel een bepaalde marge. Dus de accommodatie mijzelf kiezen hoe hoog dat de scores precies wordt en hoe diep het wetter is. En daar zit nog wel wat verschil in per scores. Dus dat maakt het ook wel weer verschil voor springers van oeraccommodatie, dat ze dan hier in Burgum komen. Dan maakt die pols in één keer 10 of 20 centimeter verder, of nog meer. En dat maakt je altijd even een beetje
nou ja, een beetje rekening mee houden. En zo'n eerste sprong is dan vaak toch even een beetje aantasten van hoe 4 matter. Ja, en dan wil ik graag toch even naar de scores van de Famkes. Want daar staat onze kerstverse Nederlands recordhoudster klaar, Hanneke Westert. En ze zei al, ja, ze springt graag in Burgum. Haar vorige PR, 16:23 lepte ze hier. Hè? Ja, Daar was ze Nederlands kampioen mee, bij de Famkes. En nou is het eigenlijk een wedstrijd waar ze misschien nog wel verder kan. Ja. Hanneke Westert, wilst eerst bij de jongens Eldert Simon. Die gaat wie Eldert het. Simon Groenland. Wie het En gaat Hanneke en dan Westert. Hanneke Daar zit- Westert. Nee, Nee. ik wie het. Beide slagen gelijk voor hun rechtshaar. Ja. En als just het wel aan de vlagen, de win helpt even rond. Nou, ze had hem op scherp staan. Ja. Misschien denkt ze ook wel van, wat gaat dat hak maar. Ja, precies. Nou, ik denk eigenlijk net. Ja, ik denk Oh. dat ze wel eerst gewoon een afstand del willen zetten. Zeg er, ik wil dreigend uit, maar Ja. het wie krijgt net genoeg. En dan zullen we hier bij de mixklasse al werden, volgens mij, oh nee, de ene laatste, Jesper Demmer. Ja, bij de Famkeskans en de jongenskans, daar wachten we even. Daar zijn alle 8 deelnemers West. Op de middelste batten krijgen we nog 2 deelnemers, Jesper Demmer en Dietmar van der Wal. En dan hebben we de eerste ronde aan. Alle deelnemers maar je 3 keer leppen in die voorronde. En Jesper Demmer, En die Jesper zit Demmer, op het neerpunt. oeh, Hij zit gelijk hoog, maar ja, die kleine helpt- kinderen wel. Ja, zeker. Alleen nog hij haalt het neerpunt net. Draaien sprong voor elke deelnemer. Savisa, de beste daarvan, telt mij voor het FLB-klassement. Maar daarna, dan worden de sterksten eruit filteren. En die maaien dan in de bijzondere kampioensronde hier in Burgum nog 3 keer beziekje om dat te verbeteren. En de vierde sprong in de finale, die bepaalt wat koningin of prins wordt. Ja, dat is soms een beetje wrang voor degene die in de varrondes verder springen. Maar het begint gewoon weer op 0. Ja. En dan maakt het wel. Ja, dat pakt soms heel verschillend uit. Ik herinner me hier dat Tevens Hopma een PR sprong van 21:34. Ja. Maar dat eerder in de voorronde. Ja. Toen Isbrand Galema sprong toen ook een PR, 21:21 dacht ik. Ja. Maar in de finale, toen ze op 0 begon, toen won Sietse Bokma met 20:40, 41. Ja. Dat kan. Dat was sneu voor Tevens Hopma, maar die maken dat niet letterlijk goed. Want toen sprong Nart Brandsma in de voorronde 21:54. En Ja. toen won Tevens mij een 10 tot 20 meter sprong. Dus ja. Ja, ik weet net als dat ik echt dan zo ervaart. Ja, Nou ja, als je die jongens die weer een hartstikke blij met hun PR. ja dat is En ook zo. dat weer voor beide de eerste keer dat ze over de 21 Klopt. meter sprongen. Ja, Dus de dij kon het steken. nee, sowieso. En zei nou ja, Theo's die titelde, of Sietse Bok maar die titel maar Iedereen van blij. Kening. Ja, Want, nee, dat is ook zeker zo. Maar Saan Neuwer kan het soms rennen. Ja, vooral als het om dat soort sprong gaat, dan ben je natuurlijk al blij met de sprong zelf. Maar Dan hebben we in deze eerste ronde nog 1 sprong te goede op de middelste batten. Dietmar van der Wal. Dat is de broer van Marit van der Wal die het eerst in actie komt bij de vrouwje. En Dietmar die is dwaande met een sterk seizoen, want die is ik al verskate keren weer over de centimeter west. En die had ik alweer een nieuw persoonlijk record achter zijn naam. Dus ja, ik zeg het is wel een man in vorm. In het heidenskip hier voor mij hier zijn beste sprong ooit. Ja. Ja, zo, dit lijkt het ook weer goed. Alleen Kip nou wat als te je linker toe moet is er een keertje maar één sprongtje in de pols onklapt, want die had me nou ja, intaped. Dus vaak is dat ze dan dat er een tikje hoorn had. Dat brengt Nou. dus weer bij alle nummers 1 op de lijst. En dat jouwt dus de gelegenheid om even een tussenstandje te gaan. Want bij de Famkes ontnota op het eerste plak Hilde van der Wij, 3,66 meter. Tweede plak is er voor Jeltske Terpstra, 3,61 meter. En het derde plak is voor Rikst van der Goort, 12,96 meter voorlopig. Nou, bij de mixklasse,
Daar staat de eerste afstandopname van Volkert Velstra, Santje 81. Die maar we even onthouden, want daar moet straks ik alle topklassers eigenlijk al hinnen. Ja. En bij de jongens, toch wel enigszins verrassend, gaat er om kop Erwin Leffers, een heel lijn uit koers, maar wel een persoonlijk record van 16 meter 44. En Brent Monsma is daar de nummer 2 dit met liep het beter. 15,28. Dit Nou, leek het beter. Douwe Franke, hier van Burgum. Douwe Franke Westra. Helpt nou voor de orenkant. Ja, die hier alweer 34 in zien. Eerste sprong, nou dit weer duidelijk verder, maar Het is nog net wat er wil, nee. Jente van Kammen. Jente van Kammen. Kit wat scheef. Nee, een beetje uit koers. Staat op zo'n plak met 10,5 meter. Nou, dat is heel net volle bij komen, vrees ik. Nee. Nou, Ja, 2006, Hannes, het is alweer even alleen. Ja, Dan was toen nog een junior in blakende vorm, want dat weer een topseizoen, hè, voor die. ja, ik won toen inderdaad als junior sprong ik verder als een senior. En net alleen nog met het koningsleppen, maar met het NFM en het Fries kampioenschap ook. Dus Ja, want dat vergeten we soms nog wel eens even. Maar dan was het op het FK toen ik overal winnaar. ja, Ik toen troefde Bart al. nee, dat klopt. En het is toen Peer hier op Rijwest dat degene die het koningsleppen vond dat die ook Fries kampioen worden. We hadden toen in die tijd een statistiekje bijhouden van een hier zien op Riegen. En Ja. 9 van het 10 keer kwamen dus. Ja, Dat begint wat uit later en Ja. nou, hè, maar iets brandt de man van de traditie die verbrutst het volgens Ja. mij. Thijs Ja. Vazen. Thijs Eerste die- keer wiet. Het En de Pols nou, nog. Oei, oei, oei. Zesde, die Pols die sweepte wat. Hij liep er eerst even een sweep mee te hebben. dit kwam er alweer Dit heel zit in de dichtbij. buurt, ja. Dat is zonde. Want, nou, ik hier wel eens even willen weten hoe vieren Thijs kan komen. Ja. Had die wollenhoegang weer. Kijk, die had al afstanden van hoe de centimeter produceert. Ja. Maar ik denk dat we, Joert, voor de finale plakken aardig meer meters nodig hebben. Vlindier, wie Arne Galema, de winnaar van de koningstitel. Hij lepte toen 21 meter fjouwer in de finale. Ja, 2020 heb ik geen koningsleppen gehad. Dat Nee. heeft natuurlijk alles te maken met corona. Ja. Wils nou bij de Famkes Berber de Vries voor de tweede keer in actie komt. En wat doet Berber de Vries nou? Nou, dit dit lijkt ziet op er zich- beter uit. Ja, Ja, ze twijfelt wat, hè? ja, ze gaat eigenlijk iets te vol naar links nog. Maar beter als 10 meter 83 van krijgt. En dan zien we dat Brent Monsma echt de weer dit. Dus hij hier krijgt al 15,28. Dus dat slaat het helaas net. Nou, en wie het pakje in deze ronde voor Brent Monsma. Ja, hij leidt nou wel op de tweede plak voorlopig, maar die 15,28 van zijn eerste sprong. Maar hij zal nog wel even onder de slag, matten. Hij zit nog twaalf, dus Ja. dat nota zit er nog, Zit er nog zit goed. er nog goed. Maar ja, er zijn wel meer jongens die dat heli kennen. Ja, je wil graag even uitbreiden of uitbouwen. En dat is misschien ook wel leuk om straks nog even te vertellen. Vermit je had de tweede klassprong. Ja. En echt die afstand tellen mij. Sterker nog, zelfs de derde klassers kennen hun in Precies, principe ja. plaatsen, want het gaat om de eerste afstand van de dij. Ah, ja. Nou, dan hebben we van een beetje jongen dat Jan Teerde Nauta bij de senioren daar Zuid-Holle 18,89 meter lepte. Ja. Dus in feite is dat de drompelafstand al waar de meesten nog Nou, helemaal. het is in ieder geval een 4 afstand inderdaad. Ik vermoed voor Jonne dat het inderdaad richting een drompelafstand gaat. Dat er wel 4 of 5 binnen die verder springen. Ja, dan wil ze nog even melden kennen dat Berber de Vries niet correct bij de Famkes wel degelijk op schoot is. Zij kwam tot 13,24 meter. Met een beetje twijfel in de sprong, maar dat is voorlopig goed voor de tweede plak. Ja. De middelste batte, daar is het clear. Wieger Piet Haarsma. Die kwam tot 15,40 in zijn eerste sprong. En wat doet hij nou? Nou, Nou, iets te scheef. net dat het Nee. meer wordt. Nee. Een beetje wild is correct promoveerd.
naar de eerste klasse. Maar let hem aardig zien. Hilde van der Wij, de koploopster. Kan die haar oorsprong nog wat Zo, je uitbreiden? bent een Nou, ik denk het wel. Zeker. Dat leek het erop, Roem ja. zelfs. Hilde van der Wij, de vrouw in vorm. Het famke in vorm, mag ik zeggen. Ah, Wat het nou trots naar je tosken komt of net, maar ze lept de wereld uit. En dat mag ik zeggen, het is wel een bikkeltje, hè? Want die toskjes die gang er in de eerste sprong al uit. Maar ze hadden de wedstrijd uitsprong en ze won hem. Ja. En daarna kozen ze pas naar de toskendokter. Dus het is wel een troostcenter. Ja, zeker. Maar die zet hier een hele beste afstandel. Dus even zien wat er op het scorebord komt. Stiert correct en leper voor. 44, Jerk, de speakers zeggen. Nou, Dus dat is 40. een beste niet. Daar gaat een portefeuille ik al de nodige moeite mee om daar zomaar even makkelijk doorheen te springen. Ja. Dus Hilde van der Wij meldt haar op het front bij de Famkes. Ja, de titel Koningin die gang vliegen hier naar Marit van der Wal. 15,80 meter hier ze toen in de finale. Maar ja, ik die lepte toen in de voorronde al zo'n meter. Ja. Maar wist dat dus toch ben de hel in die titel. En zij houden de traditie wel in ere, want Ja. zij won vervolgens ook het FK. Ja, bij de jongens, ja, daar wie het Douwe Abma die zijn ultieme jongenssprong belibben. Want die kwam als derde in de finale, maar lepte daar een nieuw persoonlijk record toen destijds van 8,63 meter bij de jonkies. En die pakte de titelprijs toen. Ja. Maar Douwe Abma die leert dit seizoen bij de junioren. Want ja, die is vanzelfs een eerder man. Nou, dan ben we weer aan Jurre de Jong. Ze krijgt 13,40 meter. Dat is misschien nog net genoeg. Wils twee Ze hebben allemaal. ze hebben allemaal op het middelste scores jongen. Nou. Jurre de Jong concentreert zich op zijn sprong. Zijn Plaatselijk toekomst. talent. Ja. Hij weet nog bij de stok met steen, maar hij draait er een beetje omheen en dan gaat die pols alsnog te snel naar het derde punt. Ja, hier trek je 40 in de eerste sprong. Ik denk al dat dit wat verder is. Ja. Ja, en dan bij de Famkes gaat het de wedstrijd gewoon verder. Ja. Maar En daar gaat Lisanne de Jong nou toch wel wat... Oh nee, Riks van der Goort mag ik zeggen. het leek alsof ze de scores heen stapten, want ze voeren in één keer een hele meter naar beneden. Dus ik denk net dat dat haar onring goed genomen is. Nee, zij stien in de eerste ronde treden, maar ja, die is nou vierde, want Ja. Berbe de Vries is daar natuurlijk heen gegaan. En ze stroomt het publiek toch langzaam weer binnen. Hè? Dus dat wordt hier... Ja, Christian, dat het vakantie is, dat het Ja. mooi waar is. Burgum is ook wel een toeristisch plakje, wat dat onbelangrijk, wat campings hier in de buurt. En het publiek weet ze staan gewoon de wedstrijden te vinden. Nou ja, maar dit waren stuk geen straf om even lekker boeten te zitten. Hè? Nee, absoluut niet. Ja, Jurre de Jong verbetert hem al bij de jongens 1483. Maar ja, voorlopig smit het net meer op als een vijfde plakje. Dus daar moet het geweld eigenlijk nog een beetje losbarsten. Twee jaar achter elkaar hebben we het Nederlands kampioenschap in Hannes. Ja. Maar ik fabelachtige afstand. Ik neem alleen nog al even het jongensrecord van Wisse Broekstraat, 2072. Ja, Dat is verder als de juniorrecord, hè? Ja. Ja, ongelooflijk. Hij is nou junior, maar ja, als hij dat jaar doet, Ja, dan dochter mij om de titel zeker, krijgen. zeker. Ja. Het is een heel eind en het mat al je nog maar even, maar... Goeie. even- Ik krijg even een visite van Evert Wilstra live in uitsturing. Ja, goed met u, Evert, met Dijek. Mooi. Ah ja, joh.
We krijgen Jarno Hoekstra op Ja. de middelste batten. Jarno En had die hem nog maakt mooi het- stil. Dit liep het er beter op. Ja, alleen ik het Komt dan nog iets dichter te scheef. in de buurt van het baltje. Ja. Dat baltje leidt op Santje 81. Hij verbetert hem nou wel, maar hij zal recht hoe gaan matten en iets meer scheef staan, of iets langer stilstaan matten. Wil er serieus een afstand deel zetten voor de finale voor straks. Lisanne de Jong. En dan zien we bij de jongens hier, dit liep het er heel goed op. Je gaat het heel Ah. mooi bij de jongens. En dat is in wezen jammer. Ploft er wat vreemd uit. Ja, Dat maar hem echt zeer bij de landing een beetje. volgens mij al. Mats Stolsma die hier eigenlijk nog tiert om nog een extra klimslag te maken, maar kiest voor een uitsprong. En ja, omdat je dan toch al van iets hoger komen en wat samen vouwen in het zonbed, ja. Wordt even alle lucht uit zijn long perst. Dus hij zucht een keer, maar ja, volgens mij gaat het wel weer goed. In ieder geval is dit een goede afstand voor hem. Nou ja, om in ieder geval mij te doen in de finale. Nou, dat baltje kwam al aardig tegenbij. Dus Ja, maar die extra klimslag hier eromheen. hij knoffelt er wat een beetje ongelukkig uit. Maar daar zie je de prot 3 in die sprong. En die wie voller jochter, hè? Ja, zeker. Mats Stolsma, ja, met stip op 2. 15,86 meter. En wat hier er meer in zitten, had hij er een beetje noffelijker uit kwam weer. Hij had goed. nou een sprong. Hij weet nog waar de steen maat en wat het warm had. Dus En uiteindelijk dat mag er- je het beste bewaren voor de finale eigenlijk, hè? ja. Ja, je mag het wat opbouwen. 15,86 meter staat er op het bord. Santje meter 40. Dat is de afstand van Jarno Hoekstra op de middelste batten. Die tegen mij voorlopig op het tweede plak staat in die seniorengroep. Maar wij gaan ervan uit dat we aanst minimaal een meter of 12 verder matten Ja. voor de finale plakken. Waar Trijenskozen de pols zet bij de jongens. Daar zorgen we de leider in de wedstrijd klaarstaan, Erwin Lefferts met het mooie PR. Maar ik denk dat de middelste batten. Ja, Volkert Veldstrak denk ik als eerste op inmiddels Eerste scores. keer, En ja. dat is eigenlijk degene die op dit moment de vierste afstand van de wedstrijd had met Santje 81. Jarno Hoekstra kan dichtbij. Maar dit liep het wel heel goed. Ja, Nee, hij gaat iets scheef, maar zul je Hij wel heeft nooit weer... koers. Ja, nee, hij weet het zelf. De eerste weer beter. En dan wil nou Erwin Lefferts van Boetenpost. Hij- Kan die nou nog een keer zo'n prong uit persen? Nee, hij krijgt echt stil. Nee, hij gaat nog wat uit koers. Maar Bluet toch soeverein onder de leiding. De enige jongen die het oer de 16 meter kwam. 16,44 in zijn geval een mooi PR. Ja. En dat brengt dus bij de Famkes, bij de nummer 2 in de tussen staan. En dat is Jelske Terpstra van Tjom. Leert voor de afdeling Weesum. En is ik zo'n Famke die soms ik behoorlijk uit de slof zitten ken. En ik geregeld in de prijzen zit. Nou, ze hebben wat Jeltske doet. Zit nou goed in de pols en draait er wel een beetje omheen. Maar nee, dit is net de sprong die Jeltske meidje wil. Ik denk net dat ze haar verbeterd. Maar het is leuk om te zien dat er nog zo'n fanatieke ploeg in Weensum zit. Hè? Ja. Qua jeugd en qua... nou, ik bied vooral je spring. Zit geweldig in de lift daar. Er zit een hele enthousiaste ploeg achter. Ja. Qua kader. Er is een prachtige jeugdkans gebouwd. Precies, dat stimuleert enorm. En het tal jeugdleden is daar behoorlijk groeit. En ik lees daar een week dat Femke Brouwer daar kampioen wordt. Ja. Een week voor het eerst. En dat dat de eerste vrouwelijke springster uit Weensum weer die kampioen worden is ooit in de Nou. eerste klas. Dus Een eretitel. we hadden er als jij hoe waar Ja. begin van het jaar hoe waar dat bij de senioren weer. Ja, omdat we dachten dat Minne Smit de eerste wie. Of Ja. de eerste zoek kunnen wezen, maar dat nou ja, dat bleek dus inderdaad nog net het geval. Maar Femke Brouwer Ja. uit Arem, die wordt inderdaad als eerste vrouwelijke
Weensemer. Kampioen. Nou, en er wordt al een aantal jaren het werken achter de schermen. Maar de resultaten die drippen nou echt in de eerste klas zo starig controle. Ja. Dus even zien. Bij de jongens zeggen we nou ook Jan Jilderda. En die ken ik heel het veel. wel heel goed. Dit leek het op zich heel goed te gaan, vrouw. Het ziet er beter uit. Sure, die springt je roet Ja, nee, op het baltje. Op het baltje. Dit is een dikke 16 meter. Ja. En dan laat hij zien dat die vorm er is. Dat geen uitzitter weer die zomaar even die centimeter eruit smeert. Dit is een hele goede sprong. Nou, hij meldt hem in Burgum bij de favorieten. En Benny die zit nog echt goed in de pols. Benny van de Ploeg verbetert hem al. Had er verkozen om een topper te halen bij deze sprong. En ja, dat moet elke springer zelf weten dat hij dat wel of net fijn vindt. Een soort leppers die denken, ja, ik kom het wel net ontdaan. Het maakt het me net uit of we er nog wel op net op zit, maar het is Sanne toch een Boustra. extra gewicht. Wat doet Sanne Boustra nou? Oeh, Sanne die draait. Nee, ja. die sjocht het al. Te Ik heb scheef. uitkoers. Ja, dan hoef je eigenlijk net mee verder te klemmen. Hè? Nee, dan houdt het op. Alhoewel, dus zij is natuurlijk correct. Die Erwin Levens wel. Ja. Alleen die zit al op het derde punt bijna bovenin. Ja, en die blijft correct binnen de sector. Hè? Want Ja. dat je te scheef gaat, dan wordt de afstand net opmetten. Nee. En de kunst is natuurlijk bij het leppen net alleen nog 4 springen. Maar ik zou joch mogelijk voor de scores. Want alles wat je scheef gaat, dat gaat er aan. Ja, dat telt gewoon net. Dat is net zoals in de atletiek. Waar ze vanuit een cirkel gewoon meten hoe vier een speer of een kogel landt. Maar hier meten ze heks op een scores recht naar voren. Ja. Dat brengt dus al bij de laatste mensen zo'n beetje. In elk geval in de jongensgroep. Daar staat Eldert Simon Groenhof klaar. Ook Jan Jilderda, kunnen we nog even melden. 16,25 meter. Ja, mijn stip op het tweede plak nou. En wat kan Eldert Simon Groenhof van het Heidenskip? Ah, die maakt het nog echt een hele goede sprong. Hier zit je gewoon even stil en oei. Ja, op het derde punt. Zwaait in de recht zo. Dat is jammer, want anders dan wie dat wel... Het verschil tussen top en flop Ja. is minimaal, maar dit weer krijgt de volle. Ja. Ja. 16-26 Steen, die is van Auke Jan Jilderda binnen jongens. Voorlopig een tweede plak. Ja. En op de eerste batte, daar staat Hanneke Westertwer. Ja. En die acht ik Joert wel eens in staat toch. Nou, misschien wel eens een keer een heel opmerkelijke prestatie. Nou, Ze ik is in hing vorm. het denk ik wel van deze sprong af. Want ze krijgt hier een wiertsprong. Ja. Nou, dat is altijd vervelend om daarmee te beginnen. Hij krijgt lekker een warming-up die beste klaar voor. En dan is het wierd. Dat betekent dat die spieren gelijk weer koud binnen. Kerst weer opnieuw beginnen met een warming-up. Kerst je weer klaar meidje. Nou, en dan word je eigenlijk nou in ieder geval een sprong del zetten die voor de finale genoeg is. Zullen we eerst nog even naar Jesper Demmer. Ja. De mixklasse en die loopt de pols achterover. Ja, dat is helaas. Ja, daarom had Hanneke nog correct even wachten tot de pols van Jesper aan de kant is. Het is erg vervelend als de onrenst en dus juist nog een pols voorbij zwaaien. Rudy Walta druk dwaande om de pols waarom te loeken aan touw. En dan Hanneke Westerts. Zwaarde sprong. Het zou mooi zijn dat ze nou richting de heuge tredje begin 14 gaat. Dit lijkt het beter. Dit lijkt het beter. aardig beter. Ja, dit is een goede sprong. Dit is inderdaad een heuge tolve begin tredje meter. Nee, sorry, een heuge Ik denk, tredje. het baltje laat op 14,40 hè? Ja, maar net mij is er daar net omheen. Ja, we staan er net recht voor, dus het vertekent wat, maar Ik denk dat het richting de 14 meter gaat, maar het gaat Ken- even, ken- we staan er inderdaad net echt goed voor wat dat betreft. Maar goed. vertekent een beetje. Het is in ieder geval een mooie of mooie tweede sprong. En dan moet ze eigenlijk ervoor zwaaien dat ze er straks uitbouwen kan. Maar ja, het gaat echt puur om een finale, want daarna gaat alles weer op 0. En dan kan ze wel... Nou, het is 14,32. Dus Zo. dat is maar 8 centimeter onder die eerste sprong van Hilde van der Wij. Nou, dus daar dat is is de een, strijd los. precies. Duidelijke twa die er bovenuit springen. Hilde Ja. van der Wij en Hanneke Westerts. En vooral met het gemak, hè. En dit weer voor haar een
een heel middelmatig gewoon sprongje. Ja. Eigenlijk te vlug hoor. Maar ze moest een afstand del zetten. En dat dier ze, ja, dat is prima. Nou, dan zien we Dietmar van der Wal nog. De enige die nog even zijn sprong met mij, zijn tweede sprong. En dan hebben we van alle deelnemers van de bovenkant van de lijst al 2 sprongen noteren kent. Ja. Nou, in het tussenstand bij de Famkes dus. Na 2 ronden. Op 1. Hilde van der Wij, 40. Tweede, Hanneke Westert, 32. En derde plak is daar voor Jeltske Terpstra met 63. Bij de jongens nog altijd op kop. Maar dat nieuwe PR. Erwin Lefferts uit Boetenpost, 1644. Tweede plak nou voor Auke Jan Jilderda, 1625. En derde is daar Mats Stolsma, toch nog, met die 1586. Ja. Dat kan nog een interessante tredder onder worden. Want Brent Monsma, de man in de Frieske trui, zit er nog net bij. Ja, en in de mixklasse, de middelste bater, daar is nog altijd de eerste afstand Santje 81. Wat kan Dietmar van der Wal? Ah, dit lijkt het heel goed. Hij gaat escape. Dat Ja. is jammer. Ja, de wind komt wel een licht beetje van de zijkant, maar ja, daar heb je wel wat last van, denk ik, maar... Ja, het is wat een apart windje. Tenminste, je krijgt wat om de hoek en je verneemt hem pas eigenlijk als de in de stok zit. Hij is ook wat Maar, vlagerig, hè? ja. Maar ja, goed, voor die wat zwierdere jongens maakt het wat minder uit. Maar hopelijk gaat er letter op een jongen wat lezen. Dat betekent dat we nog een keer boven de lijst beginnen. Bij de Famkes betekent dat Jente van Kammen aan haar derde sprong beginnen mij dadelijk. In de middelste batten staat Thijs Vaassen zijn pols klaar te zetten. En bij de jongens, ja, daar is Douwe Frank Westra uit Burgum. Die nog één keer beziekje mij om hem in die top 3 te lepen. Dan moet hij dus op dit stuit oer de 1586 hinnen van Mats Stolsma. Ja, je moet om erbij de 16 meter springen dus. Dat hij je wel nodig om finalist te worden bij de jongens, denk ik. Nou, ik ben benieuwd dat ze hem direct opzetten. Hij hier nog 2 keer inderdaad te snel naar de andere kant. Tweede sprong wie wel een verbetering. Hij kwam 2 meter verder. Nou, laten we hopen dat hij dat nou bij doet. Concentratie. Wiels we Jente van Kam, nou jongen, die springt weer. Die springt erin. En Ek, En Las jongen, ja. ik Douwe Frankes in wedstrijd zit erop, want hij eindigt op 1371 zijn eerste afstand. Dat is nou al het 6e plak. Ja. En ik Jente van Kammen, die wit met deze weersprong. Zijn wie al 8e, met alweer 61. En ja, daar bleef ze dus. Ja. Nou ja, je maakt er wat zoals Douwe Franke, hij springt nou wierd. Maar ja, hij hier een 2 keer of een half jaar en 30 en 1371 steen. Dus ja, dan mat je wat bij je. Nou, en datzelfde geldt voor Thijs Vaassen, die is 2 keer wierd west, dus die zullen hem een fractie dichterbij zetten. En die sprong van Krek, die ziet het zien om, hè? Dus zelfs zien wat Thijs nou doet. Eén sprong is goed. En nu gaat er wol naar de andere kant. Oh nee. Hij springt alsnog weer weer. Net hoog genoeg. En dan had er de strijker zwomjoer. Helaas voor Thijs. Ja, daar red je het net mee. Ja, nou wordt het echt wichtig voor Berber de Vries bij de Famkes. Want Nies krijgt wie ze mooi opschoot naar het derde plakje, maar die trekt je 24. Maar ja, dat is ze weer kwijt te rekken. Omdat Hanneke Wester natuurlijk opschoot is naar het tweede plakje. Ja, ze wat verder springen als Jeltske op dit moment. En die had 1361 steen. Ja, dat is bij de Famkes op dit stuit de drompel. En bij de jongens is het ja, eerst door Berber. Berber de Vries van Mantgem. Oeh, Nee, die helpt het derde pols punt zit net, ja? vol te vieren. Nee, ik
Berme de Vries is klaar hier in Burgum. En dat brengt dus bij Brent Monsma, de man uit Tsemerum. Ek van de afdeling Weensum. Stiet op dit moment ek vierde. Ja, leeft in de Frieske trui, dus hij weet dat hij die afstand beleppen kan. 5,86 wat we zijn, 16 meter, dat is ongeveer de drempel. Dat ken er wel. En dat let er ook geregeld zijn, maar komt het er ook uit, Jood? Brent Monsma. Oh, krek nee. net. Krek Nou. net en daar baalt ervan. En dan hebben we hier toch de eerste verrassing eigenlijk Ja. al te pakken. Ja, Want die Frieske trui haal je net van niks om mijn schouder. Dus Nee. dan ben je gemiddeld over het seizoen de beste. we kennen Brent Monsma erop strepen. Maar de titel Prins zit er voor hem dit hier net in. Ja, En ek die orenjongens zullen denken, hey, wat is dit dan? in hier naar Ja. de kans. Ja, zo Ja. werkt het ook weer. Nou ja, Timo van de Knaap die sprong al 2 keer wierd. Sifagi in de sprong. Maar ook dat is een jonkje die het geweldig uit de slof zit te kennen. En ik over die dik Ja. over de 16 heen ken. Dus ja, in een goede sprong. En zo simpel is het. Ja. Je gaat uiteindelijk, om je te plaatsen, maar in een goede sprong nodig. Want dan wordt het tellen dan net. Op de middelste batter. Daar zijn we weer bij Wieger Piet Haarsma van Tjerregaast. Ja, nee in de eerste klasse. Het laatste promotie-degradatiemoment is hij omheen gekomen uit de tweede klasse. Lept van de afdeling Driels. En wat ken Wieger Piet Haarsma? Een beetje onrustig, maar hij pakt al wat meer meters. Ja, Maar komt net in de zal buurt ik van nou Bas. wezen. Maar ja, als je correct promoveert binnen, dan is het even de vraag of je dan gelijk al in de top mee draaien. Nou. Bij de Famkes. Daar zien we Hilde van der Wij. Nee, en Hilde die stapt heel door de baten heen. Nou, in ieder geval had ze hem net mee insprongen. En dan is de sprong eigenlijk al veranderd voordat je erom beginnen kennen. Dus, Ja, die zit nou in de wachtkamer. Ja. Want ze stiert op nummer 1 met 1440. Ja. Maar zeg dat Seconde Hanneke best. Westert maar 8 centimeter minder. Met een redelijk matig sprongje dichterbij komt. En Timo die had hem nou wel beter. Ja, Die gaat nou wel de derde dit punt. met En hem. dit je richting de Ja. 16 meter. Net. Hey, Oeh, Sjurren Sjurres. gewoon. Ik Haha. denk haast dat er het baltje voorbij is, Ja, ja? zo liep het wel, ja. Dan zou er in de buurt van die 16,5 meter komen. Dat denk ik al. Ik denk dat dit wel 1680 is bijna. In ieder geval, En dan naar 12 wierdsprongen. ja, de eerste hem al glunderen toen Brent Monsma wierd sprong. Hij denkt, nou ken ik, nou is het mijn beurt. Ja, ja. Ja, best genoeg. Ik denk Maar dat hij goed. wat er aan boord komt. Ik wil verzinnen, hij doet het zelf, dus we zullen het zien. Ja, beste sprong hier van 16 meter 27. Zo, daarmee wordt er op dit moment Twadde. Nou, dat is ja, met 12 centimeter inderdaad verder als Auke Jan als Jelle. Auke Jan. Dat zijn toch 12 belangrijke centimeters. Maar Auke Jan Jelle dan mij nog. Klopt. Maar die jongens maken er een interessante wedstrijd Ja. van. Ja. Nou, ik zag Jurre de Jong, die show het nog wel doen. Wieger Piet Haarsman is correct in de mixklasse verbeterd een wol. 16 meter 58. Ja. Nou, om even een beeld te gaan, daarmee ben je op dit stuit in die klasse nummer 4. En dan weet je dat alle topklasses straks nog komen moeten. Ja. Dat binnen Zoon in dit geval, want Freek Kramer die had hem helaas spietig genoeg aanmelden moeten. Die had een blessure onder de haan. En dat moet eerst even herstellen, voordat hij bij mij doen kan. Tjebbe Galema. Nee, Tjebbe die miste mijn fractie. Dat gaat bij de insprong al mis. De hè? oergang van loop naar insprong, daar ging het net lekker. Nee. En dan die sprong eigenlijk al verleden. Zullen we even naar de jongens zien, wat er nou gebeurt? Want dat is eigenlijk wel een hele interessante strijd nou. Jurre Ja. de Jong. Jurre maat verder springen als 16-24. Eerst in de Famkes trouwens. Ja. Riks van der Goort. Riks van der Goort, die kan loslaten. Nee. Nee. Nog Zo. knap dat ze de Komt droeg door de erover. kant held. Nou de jongens. Jurre de Jong.
Jure de Jong, die had hem Jure de Jong, wat dost? nee. Hij draait er eigenlijk gelijk al bij de insprong omheen en dat is jammer. Soms kun je de mazzel hebben dat je rustig oorgaan en dat je dat nog corrigeren kan, maar dit Ja. die krijgt de bot, hè? Ja, dit liep er meer op alsof het maar bij de insprong al scheef ging. En dan draai je er gelijk omheen en dan kun je wat rokkel in blowen. Dan hoop je dat er misschien nog krijgt volle gaat, maar in de basis wie het net kan het al verkeerd. Ja, en dan wordt het al wat helderder bij de jongens, want als Jure de Jong hier dus wie het gaat en Erwin Lefferts en Auke Jan Jolleras al in het draaien, dan ben alleen nog Alleen nog Mats en Stalsma Eldert. en Eldert Sim Groenhak nog Ja. in staat om dat klassement naar wat rond te roddelen. Ja, het kan nog Ken helemaal wel. los. Hè? Dat kan wel. Want Mats sprong krijgt 586, dat wie ik een beste sprong. Nou, hij weet wel de steenmat En dus. toen voelde er wat... Klopt, toen miste er die, of miste daar er, zie je het meer in. toen maakte er net die laatste slag inderdaad. Dus als er hem op hetzelfde plakje deel zet en hij maakt het nou voor die klimslag, dan shock hem nog verder springen als die 60 of 40 op dit moment. Nou, ik denk het, ja. Nou ja, dat kan wie wel mooi vertellen, maar hij maakt het eerst zelf wel. Theoretisch klopt het al Ja, even anders, maar Ja, nog het maar eens even, hè? Op de middelste batter. Daar staat kleer Jarno Hoekstra. Ja, dat is toch een jongen die in potentie die 90 meter ontdekkje ken. Dus de eerste berichten al binnendrippen uit verschillende vakantieoorden dat mensen heerlijk in kuipstoeltje, pijpje bier, zakje borrelnootjes lekker voor de stream zitten te zien. Ja, dat kent Sint-Wurg. En wat docht Jarno Hoekstra? Jarno had hem nou Dit wel mooi, is dit aardig liep er beter. beter op, ja. Dit, Gaat hij voorbij het ja, balsje? Sjöreson, dit is richting de 18 meter. Oei. En dan, och, dat is pittig voor Lisanne de... Nee, voor Rix van der Goort, denk ik. Lisanne de Jong, ja. Wel Lisanne de Jong van Boetenpost. Die... Binnen Joor volle vrouwen die Joor batten heen stappen, hè? Dit is, of tenminste in ieder geval die er bij de insprong de pols missen. Mats Stolsma. Mats, oei, Mats wat was Stolsma. Mats? Oh. Jongen. Wat scheelt het? Wat verdikkie, dit hier hem haast wijzen Dat kent, hier hè? haast wijzig en hij valt ook vol op een rij in de wedstrijd. Hij voel ik op een rij. Zo, Ja. dan zit er nog weer jocht, hoop ik voor hem. Ja. Goh, dat is wel jammer. Hij zit al haast in de top, hè? Daar zit weer een protterdreiging Ja. in. Dat is een kwestie van 10, dan komt dat er ook een keer uit. Ik zou naast denken, wacht even een seconde. Jou de stok even de tiert om even mij te bewegen. Dat die Hanneke Westert, hè? Ja, Met het Nederlandse koor. ja. Maar Nee, ja, ja, dat goed, mag dat ik is- leren te veel, dat mag ik dwarren. is het, ja. Ja, het is echt Ervaringssport is het Precies. natuurlijk. stukje timing. Een moment kiezen. Hè, als je in zo'n pols zit, rustig naar het zonbed zien wat doet de pols. Begin ik al echt naar achter. Maar ja, in dit geval, als je dan gaat, dan is het echt zaak dat je zo snel mogelijk loslaat. Want anders dan zit je weer om op een skongers. En Santje Fjouwer 90 nog voor Jarno Hoekstra. En is daarmee op dit moment de nummer 1. Hij hier al Santje zo'n 40 steen. En had de wedstrijd mij mooi opbouwd. We zullen zien wat Volkert Veldstra nou zult wel. Want hij is nou, hij staat dat goed is nou tweede. Hij hier al Santje 81 en Boeten sector. Ik denk dat Jeltske Terpstra eerst gaat. Ja. Bij de Famkes stiert al treden. Maar Ja, kan ze dit haar liep verbeteren. het beter. Dus ze klimt erop en gaat dan denk ik te scheef. Ja, Spietig. jammer. Ek hier alweer Makkelijke dreiging, klimmen, hè? Ja. Maar je matte gelijk bij die insprong recht hoor, dan vleent er samen uit koers. Nou, Volkert Velstra. Zijn eerste plakje kwijt. Of Erwin Levens, waar je eerst. Volkert Velstra. Even nog les achter op het batten. De leppers die communiceren even. Waar je het eerst door of ik? Nou,
Kijk op ons fysiek, want dan kunnen we ze mooi Amsterbeurten zien laten. Oh, nee. Ian Haan los. Ja, Ja, dan in de nee. kracht eruit. Dan Nee, houdt het op. spietig. En dan zullen we zien wat Erwin doet. Erwin zit op dit moment nog steeds eerste met die 16-40. Ja. En wat had hij nou een keer recht gegeven? Nee. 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 Erwin gaat zelfs weer. Sterker nog, hij springt er zelfs in. Nou. Er binnen nog 2 na hem, dus hij weet in elk geval zeker dat hij finalist is bij de Ja, jongens. zeker. Dat is het goeie nice. Erwin Lefferts van Boetenpost. En hij had natuurlijk een heerlijk PR wat hij mij neemt naar het Ja. klassement. Sowieso. Dus de Jon is al goed voor hem. En het kan nog mooier worden. Maar ja, dan moet er straks in de finale op nee Ja. een 4 sprongdel zetten. Maar wat jammer van die varige sprong van Mats Stalsma. Och, jong. Ik hie hem er wel graag nog 3 keer. Dat is een leuk springen. lepperke, Ja. om te zien. Absoluut. Ja, en nu zei dat er wel echt goed in de pols zit nou. Ja. Hè? Ja. Ja. Niks ten nadele van die sprong van Erwin. Hè? Maar hij gaat inderdaad helemaal buiten sector en springt nog zo'n 4. En in die groep is het zak grillig. Ja. Die man die kan soms maar hun PR Precies. zijn maar een meter verbeteren. Ja, hè? Op die leeftijd nog. Ja. Als je wat ouder wordt, dan is het al een toer om er een centimeter bij te krijgen. Maar ja joh. Nou, Sanne Boustra. Ja, die steert op het 6e plak op dit stuit. En als hij nog naar het 3e plak te wil, dan moet ze verder als die trekje 60 van Jeltske Terpstra. voormalig Fries kampioen bij de jeugd volgens mij. Ja. En Ja. even zien wat ze nou in hard redden sprong zult doen. Zo Dit dus. leek het op zich Zo heel dus. goed te gaan. Oeh. Zak het een beetje wat klim, maar dit leek het. Oh nee, ze gaat wat te 4 uit Oeh. koers. Dat Wel een kan echt een protocol. sprong maar- met dreiging, maar ik denk net dat ze genoeg springt voor de top 3. Want trekje je in 60, dat zal deze sprong denk ik nog net wijzen. Maar we wachten even wat de meters op het scorebord brengen. Oké, jongen. Lijkt op de 3e plak. 16-20. De techniek steert van niks, want we krijgen recht terug dat de beelden zelfs in Vlaghouw, Oostenrijk, in een bubbelbad te bezien binnen. Berichtje komt van Bart Helmholt, die even op vakantie is met zijn gezin. Maar toch graag op een hechte bloed, want zijn pupillen die je mij springen. Benny van der Ploeg, Benny die helaas. gaat te wetter. En dan zien we ook het Jan Jilde daar. Die staat op dit moment te redden. En Eldert Simon mat nog naar hem. Dus het zou voor hem op zich net raar wezen om nog 1 of 2 plakjes op te scoren. Dat scheelt maar 2 centimeter. Het is close, Maar het, ja, maar voorlopig zit het erbij. precies. Nou, hij had het nog in eigen hoorn. Dit leek het Oeh, nee. op zich net raar. Een goede springrek. Alleen nog helaas, hij had de pols gewoon te 4. Ja. Hij moet afwachten wat Eldert Sim Groenhof dadelijk doet. Ja. Maar ons zit hij gewoon bij de 3 finalisten. Ook Jan Jilde daar hier van Burgum. Ja, en Hanneke Westert. Die weet al dat ze minimaal 2 is. Ja. Dus Savisa, nou ja, dit werkt ons hè. Spring bij de famkes. Ze moeten een Ja. afstand del zetten, zodat ze aanst concurreren kunnen Inderdaad. met de vrouwen. Dus... Ja, ze mat nog wel even. Dus die wilde wel een meter of 2 bij haar eigenlijk. Ja, want ik vrees eigenlijk dat 1432 nou net genoeg zal wezen. Nee, net van de beste 5, denk ik. Maar dat Nou, weet ze we zelf zullen ook. En ze weet dat ze hier al over de 16 meter west is. En Want ze Nederlands kampioen mee. die 1432 redelijk makkelijk. Deze pols Nou, zit dat in is ieder geval. dit Je is had ze beter hè. meer Dit tijd is voor. aardig beter. Dit gaat richting de 15 Ja, dit is meter. een roemmoedwalsje. Ja. En dit, We gaan over de 15 meter in elk geval. En dan in elk geval heb je een kans ja, dat om weet bij ze de beste zelf weg. 5 te komen. Maar ze juicht nog net te uitbundig, want er zijn meer vrouwen die dit herkennen. Nou ja, in ieder geval had ze wel even een goede afstand del zetten. En de vierste van het die bij de famkes. Ze begon met een wiertsprong, Ja. toen met een zeesprong 1432 en nu bouwt ze dat uit. Nou, ik ga ervan uit dat dit over de 15 meter is, maar We zullen even zien wat er op het scorebord komt. 15, 24. nou, 15 Dat meter ligt erop. 24.
Dat is dus straks voor de vrouwen die hierheen komen. De recht afstaan. Tenminste, als ze mij dan willen voor de titel koningin. Want de beste 5 op de vrouwenskans gaan terug voor die titel. Eldert Simon Groenhoff. Bij de jongens, nee, Te vlug. Ja. En dan ben daar dus in elk geval de 3 finalisten bekend bij de jongens. Op 1 eindigt Erwin Leffers met het persoonlijk record van 16:44. Tweede plek is voor Timo van der Knaap. 2 keer wie het, maar de derde sprong weer 16:27. En 2 centimeter daarachter Auke Jan Jilderda van Burgum met 16:25. Die sjoggen we straks waarom in de strijd om de titel Prins. De middelste batten, daar maken we nog even... Daar hebben we nog 2 springers, Tjerk Demmer en Dietmar van der Wal. Ja. En De voorlopige tussenbalans bij de Famkes is in elk geval Hanneke Westert 1, 15:24. 2 is daar Hilde van der Wij, 14:40. Is eigenlijk nog een drompeltje waar de vrouw die nog even omheen matten. En derde plek is daar voor Jeltske Terpstra, die het haar in de derde sprong maar 1 centimeter kan nog verbeteren naar 13:62. Nou, dat ben in elk geval voor de vrouw straks de eerste richtlijn. Ja. Richting strijd om de koninginnentitel. Ja, en bij de senioren kunnen we daar eigenlijk nog niks voor zeggen, want op dit moment is Santje Fjouwer een jongen op de eerste afstand en natuurlijk de 1889 van Vermitje van Jan Tera. En dit leek het op zich heel goed van Jesper Demmer. Nee, oei, het leek het zo dreigend. Nou ja, dat is jammer. Komt als natuurlijk een keer sprong dat die wolrjocht gaat. Ja. En dan komen we denk ik in de buurt van afstand dit weer verwacht je mij. Precies. Dan is het finale waardig. Eerlijk is eerlijk, we hadden dit seizoen in Friesland nog maar 1 keer de 21 meter slochten. Ja, klopt. En dat weer ik nog een PR. Ja, En dat weer van Sitse Bokma in de twakamp. Dus dat leveren hem geen dijtitel op. Hij is dus de enige haast in de topklasse zonder dijtitel. Ja. Maar wel de eerste sprong van heel Nederland. Hè? Ja. Want daar ben de Hollanders ook nog net om te komen. 21 zo'n had ze 2 keer aan. Maar Sitse Bokma hier 21 tredje. De ultieme sprong in het heidenskip op die nieuwe skansen. En daar ben ik wel heel benieuwd naar. Want die man hier aan zijn ik kijk. goed vogel kennen. En ergens is dat ook wel mooi. Weet je, het niveau lijkt iets leger, maar juist doordat er zoveel verschillende kampioenen binnen van verschillende accommodaties, jou dat ook wel weer horen dat het dat stimuleert ook wel weer om trots te gaan. Ja. En ik zeg wel van al die verschillende accommodaties, maar op dit moment is het wel typisch, want als je even naar de senioren topklasse sjoggen, dan sjoggen wel in dat minder Smit in het Weensum komt en dat de rest op dit moment alle jaren uit het heidenskip komen. Ja. Dus zo'n heidenskipsters en Ian Wezenmer. Clubkampioenschap van het Nou ja. heidenskip, zo'n jaar steeds kennen. Ja. Maar ja, goed, zo had elke periode zijn eigen lichtingen. En deze man... Nou, Jan Teerde Nauta had ook al Precies. een keer een titel pakt. Hè? Ja. Monsieur die zit maar zijn werk. Een prot in Boetelaan in Oostenrijk. Dus die is weer tussentijds weer degradeerd. Maar toen hij er even weer, pakte hij er wel voor een dijtitel. Precies. En Theo Hopma, nou, die acteert nog wat in de tweede klasse. Ja. Hè, die impotentie zou die zich daar echt tussen wurmje kennen straks. Maar net raar zijn dat het raast mij het Nee, toch precies. weer... Tevens kennende. Hey. Dat is net onmogelijk. Nee. Nou, tevens kennende, dan gaat er wel voor. Maar Nou ja, zult dat zeggen. is van een hele prode jongens een prachtig richtpunt. 20 augustus, het FK. voor het eerst Weensum. de tweede zaterdag is van augustus. Hoor, dat weet dat niet in de tweede. We gaan 2 jaar lang op in september honger. Nou, toen dachten we stappen op van de traditie af. Nou, dit kan een naaie traditie worden. Ja. Nou, alle eigen ben rjochten op Dietmar van der Wal op de middelste batten. Hij is de laatste van deze list die in actie komt. Staat op dit moment 6e met 16 meter. En dan krijgen we de kanon bij de vrouwen, de senioren topklasse en de junioren topklasse. En dan verwachten we toch wel wat vuurwerk, hè? Zeker. Dietmar van der Wal. Kamel tot 16 meter roeien. Deze sprong. Wordt het net? Nee, hij zit er 4. Nee. Nou ja, je maakt wat weetje en helaas voor Dietmar. Dan krijgen we in potentie natuurlijk alle keer kanshebbers, want dit ben
de besten die we hebben hier in Friesland. Bij de junioren is onder het pols zetten Germ Terpstra van Tjom. De middelste batter zal straks Minne Smit van Weensum opwachting meidje. Bij de topklasse. En Inger Haanstra van het Heidenskip die begint bij de vrouwen. En wat zijn die verwachtingen van de junioren, Freek? Ik vind de junioren een bijzonder attractieve groep dit hier. Ik mij hele verschillende winnaars, want als Wisse Broekstra een keer net wint, dan kent ik samen dat er net eerst in de finale zit. Nee. En dan haast in eerst een Germ Terpstra, dan haast in een Douwe op, maar Magiel Sielstra die had al prijzen won. Riemer Dirk Krol ken uit de slof zitten, Arend Veenstra was nooit uitvlakken, dus daar ben in potentie. Het is echt leuk om te zien dat het zit met zulke verschillende springers binnen. Hè? Ja, Er zitten totaal gewoon andere jongens stijl. bij die inderdaad al bijna 2 meter lang binnen. En Ja, alles op klimmen doggen. En Oren die hebben weer een super goede loop. En die hoeven maar hoe te komen of ze springen gelijk al finale nou, ik moest waardig. tussen Germ Terpstra moest ik even 2 keer beschermen, want die is hier ook een kap groter man. Ja. Het Wielst op de eerste batten de Inger Haanstra Ja, daar sure, bekend. die gaat je gelijk al richting... Oeh, nee, die gaat boetensector. En Germ Terpstra op de Wat jongensbad. blijven van Germ verwachten? Germ Hele lange Terpstra, pols. En Sjors, dit liep het. hij komt er al aan. En dit is een afstand. Ja, ja. Maar Yes. speelsgemak. Ja, Daar is hij er al. zet hem wel. Hij Jongen, liet het jongen, westje, jongen. hè. Ja. Sint-Pierre opkript. Dit- Nee, dik boven een jongetje meter al dit Ja. seizoen. Maar wat short het er dan makkelijk Ja, uit, hè. en wat een lengtepols is het dan extra short. Hij is samen bovenin. Maar inderdaad, Freek, hij is de laatste 2 jaar in ieder geval aardig groeit. Ja. En Dat is hem heeg sketten. het is net, zijn klim is er net langzamer op worden dan wat dan ook. Maar en dat resulteert nou in een topsprong. En dit is Nou, ook wel ja. echt zo'n scores voor hem, hè, Burgum. 8 meter tredje en dat liep het erop. 18 meter tredje. En laten we het nog maar even voor de duidelijkheid ingezet. De junioren die had die meiden wel om de koningstitel, dan mat ze dus echt de senioren Ja. eruit wippen. En die matten dus ik 4. Maar op dit moment had er nog steeds het tweede plakje overal. Ja. Dat zal maar even te zeggen. Jan Tere had van een beetje 18,89 sprong. En dit is de tweede 18 meter sprong van de dag. En een prima begin natuurlijk, hè, want Ja. hij mij nog 2 keer. Ja, daarom. Wat kan Minne Smit hier in Weensum? De man die het echt roem hoe de jongetje Dit- meter al kwam, jongetje een heel al hast. Dit gaat nog iets te snel. Ik iemand die het echt van het klimmen had. Ja. Maar ja, zelfs hij kon maar deze snelheid net in de top komen. Nee. En Inger Haanstra, ja, dat is jammer van haar eerste sprong. Want op zich liep het net zo raar, maar ze ging te 4 het koers. Ja. Dan ben we al een Marije Rijtsmata. Van Drils. Ja, die moet eerst maar eens even zien dat ze die famkes voorbij komen. Marije Rijtsma, de eerste sprong. Ja, dat liep het Zit al er heel net goed aan, te hè? gaan. Zo, dit Joris. liep het heel Ja, goed te gaan. Joris. Ja. Heel mooi, dikke 14 meter zat de Sjen. Een hege veertje, denk ik. Het is nog net verder als Hanneke, maar nee, dat is voor Marije Een prima begin. een prima begin, ja. Want laten we wel wezen, in de wedstrijd is 14:40 de tweede afstand tot nota. Die is van Hilde van der Wij bij de Ja. Famkes. Nou, daar gaat ze denk ik al heen. Nou, eens even zien wat Thomas van de Groot doet. Die had die pols Oeh. echt even stil, maar die gaat te scheef. Bommetje. En een mat loslitten. Ja. En dan rekt de pols haast de voorzitter van de club. Hans Helemaal die moet eigenlijk de helm op wilde daar zitten. Hij beschermt de prominenten die naast hem zitten. Nou, en dan is het de beurt alweer om wissen. Marije Rijtsma noteert 14 meter 37. En dan is er dus Hilde van der Wij nog net voorbij bij de Famkes. Nee, inderdaad. Maar wel Het is de eerste bij de vrouwen Precies. voorlopig. Het is het wie haar eerste sprong en het zegt er technisch goed uit. Dus je zo'n kennen verwacht je dat haar tweede en derde sprong een uitbouw binnen van de eerste. Ja, en wat kan Rutger Piersma bij die topklasse? Voormalig Fries kampioen. Nou, Dat ze weer zijn, zijn enige duititel, maar die had dit eerder in je bipakt.
Dat weer zien tweede. Ja. Nou ja, had je dan hier winnen, dan kijk maar gelijk met die mensen winnen. En dat weer de man van die prachtige sprong die stilste hier in het twakamp. Die gaan krijgt net op de eerste punt, maar vervolgens leeft er een PR van 2020. Zo, nou, dat is vergelijkbaar met hier. Dus wat doet hij hier? Dit lijkt het inderdaad beter te gaan. Dit gaat inderdaad al De vierste. voorbij de 18, richting de jongetje. Nog wel wat uit koers, maar hij leert makkelijk hè, dit hier. Hij is fit, hij is goed getraind. En dat zei ik, hij hier dus wel de sprong, maar misschien wel met de meeste dreiging ontnota. Want als dat rugdrongen weer, dan jou die op een briefje, dan hier die echt in de buurt van die 21 gaan. Ja. Nou, Pietrix Westra, ik een thuiswedstrijd. Die komt er nog net aan tafel. Nee. Die gaat nog iets te snel. En dan geven we zien naar wat Wisse Broekstra doet. Ja, die had hele goede herinneringen om deze scores. Want 2 jaar geleden op het NK hier in Burgen bij de jongens kwam hij tot 2022 het Nederlands jongensrecord. Nog altijd. Op deze scores weer dat. En wat doet hij nou? Wisse, Hij maakt er van werken. hij maakt ervan werken, hij maakt een goede beginsprong. Maar echt net meer dan dat. Nee, het is een leuk begin. In de buurt van die line. Maar absoluut nog geen 8 meter. Maar goed, het is de gaat er eerste even maar. om, dat is die plaats voor de finale. En het is even uitbouwen. En op de middelste scores zet Sietsebok maar de man met de 4ste afstand van het hier. Alvast de pols op het goede plak. Rutger Piersma, de man die het weer correct zeggen, noteert inderdaad de 4e afstand op nota. Gerre van Jonne te meesten, 1853. Wilst Wisse Broekstra nog correct centimeter helpt. Ja. Nou ja, dat is een leuk beginsje, maar ik wist weet dat hij Joert Meijema wil, zal hij de competitie met de senioren nog in matten. En voorlopig gaat er in junior Germ Terpstra nog in die meer dan een meter voor op hem leidt. Dus hij kan nog wel wat erop bouwen. Ja. Ja, dan Sietse Bokma. De enige man in Friesland die dit hier over de 21 meter kwam is nota. Opmerkelijk. Dat hier er nog nooit in. Nee, en het zit er nog net onder te komen. Tenminste, En dat zeggen we eigenlijk echt net doorkomen. Nee. Maar het weer een hele mooie, vlotte sprong. Maar een keurig uitsprong. En dan kent het dus samen. Ja, als je bovenin komt en je geen recht hoor, dan ben je samen. Nou, zoals jij nou weer het Joert ook voor elkaar krijgt. Dit nou lijkt het wat op vlug. zich wel aardige beginsprong, maar ik niet meer dan dat. Ik een dikke 8 meter. Dikke 8 meter. Maar waar was je eigenlijk op die neontjes en eigenlijk de 20 meters? Kennen we al. Ja, ik verwacht je dat de tweede ronde dat er meer overking komt. Man, maar al je witte weer de stok met steen. Tessa Kramer bij de vrouwen. Dat is natuurlijk een kandidaat voor de koninginnentitel. Maar die komt op hechten van het baltje Ja. in de buurt. Dus ik een dikke 14 meter in elk geval. Misschien wel richting 15. Maar Ik Tessa juist dat de oergang van een loop naar de insprong. Er zit een lietse hapering en dan, dan maakt ze er eigenlijk zien klimmen. En dan is het eigenlijk al te laat. En als Johan je daar af, maar oei, heel dreigend. ja, dat weer Vliene hier de Prins. Ja. Toen leefde hij dat PR bij de jongens. Wat wordt het voor Tessa Kramer? Ja, zeker. 1469 en daarmee staat zij op dit start in de vrouwelijksgroep op 1. Maar weet ze ook dat Hanneke Wester bij de Famkes daar nog weer boven zit met die 1524. En Sietse Bokma komt tot 1849. Tweede plak voorlopig. Tweede plak. Ja. Of eigenlijk derde plak. Want leven voor de duidelijkheid maar even Jan Tering gewoon mij tellen. In de tweede klasse leefde die vanmiddag al 1889. Hij zit nu in zijn gewone klofje in het publiek. En hij weet van het Soer Samba kennen dat ik me aanst toch nog omklaaien moet. Want mocht hij na deze 3 ronden nog heel tijd in die top 5 zitten, dan mag hij er gewoon finale springen. Ja.
Michiel Zielstra zet de pols. De man uit eerst hem. Springt verdrilst. Hij al dikke persoonlijke recordsdel zet dit hier. Een junior die het echt on het terugbrengen is. Lange, soepele, atletische jongen. En wie is eerst nog een Femke Brouwer? Ja, die heeft skiënskreun, hè? Ja, als eerste Weensum er... Ze komt uit Arem, Pakken. maar ze leeft bij Weensum. En zij had al geregeld op het podium staan, maar ze had nou dus echt een keer de dijtitel veroveren. Waar je de eerst? Ik had het idee dat ze tegelijk willen. Ze zien net naar elkaar. Nee, ja, tegelijk. Dan zien we eerst naar Michiel Zielstra. Die maakt een goede sprong. Oeh, Michiel maakt het een Ja. beetje misslagen. Maar komt alsnog richting de centimeter en zet hij maar een goede sprongdel. Ja, het is denk ik een hele aardige sprong. Alleen de ene wel dikke slag weekend. Ja, dat is dan En jammer. Femke maar ja, Brouwer, begint redelijk, maar zal daar net tevreden mee zijn, want zij weet dat hij een stuk verder kan. Sietse kan dus naar 1849 en nu is de beurt aan Ornegalen, maar om daar zijn eerste sprong te maken. Hij is degene die op dit moment het leidershirt aan had. Arnegalen op de middelste batten in een Friese trui. Die er krijgt waarom veroveren had, heroveren op zijn broer, Isbrand. Ja, die beide mannen die binnen dit seizoen nog nota gemiddeld de beste. Arnegalen is titelverdediger. Hij is nog steeds regerend koning van Burgum. Toen, vliegen hier, liep het er 21 meter en 4 centimeter. En daar zou er nou wel graag omheen willen. Dat zullen we nou, ja, je moet denk ik wel vertekenen. Zo vieren er nou net West dit Nee. seizoen. Nou, we zullen het zien. Ja, hij had zijn zin natuurlijk zet op dat Friese record en mogelijk zelfs nog wel meer. Pols maakt verder en verder het water in, maar daarmee wordt de sprong zelf wel een stuk moeilijker. We zullen het zien. De oren. Dat lijkt Snelheid het is goed. goed. Snelheid is goed en het klimmen Oeh. en dat lijkt het correct net. Smit zijn pet nog even de al. pet is droeg. De pet is droeg, ja. Je Heel ziet al belangrijk. aardig dreiging in Je alles. ziet er in. Ik kon net recht zien waarom dat er nog gelijk naar recht gang, maar helaas net de beginstart die ongeveer zo wollen. Nou, lopen zeggen net verkeerd, dus Nee. vond ik. Insprong ik net. Alleen dat nog maakt- om een bepaalde reden gaan we ook gelijk naar rechts. De En man dat prachtig is, goed gaan, hè? Mooi een perfecte sprong. Op, Abe Luc Stedehouder. Die stiert klaar bij de junioren. Wilst Michiel Zielstra Santje 56 noteerde. En daarmee mijn stip op 12 stiert Ja. bij de junioren. Oh, En Abel Luc die zit net helemaal lekker in de stak. knoffelt er eigenlijk voordeel wat zin aan. Ja. Nou, bij de junioren is het afvoeren centimeter afwierd. Wat grillig verlen. 1 bij de junioren 18 Germ Terpstra. 2 Michiel Zielstra, Santje 56 en 3 Wisse Broekstra voorlopig met Santje 0-1. Maar ja, deze man weten van we strijden hier voor het klassement nou uw wedstrijdje, Ja. maar voor de koningstitel zijn ze echt nog wel een stukje verder matten. Maar op dit moment gaat het bij de senioren nog net zo raar. Hè? Nee. Absoluut niet. Die bleef al Het, lekker binnen de rik. In de hoogtijdagen dan begon het al je maar 19 meters. Het begint nou wat met 18 meters. Maar dat Sigrid Bokma. dat tweede treden rond. Had ik goede herinneringen aan Burgum, want zij waren hier alles Nederlands kampioen in een PR van oer de Santje meter. Santje Fjouwer, dacht ik. En dit lijkt het op zich. Oeh, heel en goed ik die game. draait. Nee, en die moet loslaten. Een lietse weigering in de loop qua onrein snelheid. Ze helpt het wat kantelpunt, maar draait de volle uit koers. En Sigrid Bokma, die had hier toch wel een stukje historie, want in 2018 en in 2019 was zij hier de koningin. En wie is ze dus Marit van der Waal de baas. Ja. En in 18 hier ze haar top hier toen, want toen waren ze echt Fries kampioenen.
Nou, zullen we zien wat Bouke doet. Bouke de Jong. Dit liep het heel goed voor Bouke. Dit gaat richting de 90 meter als ik het goed ha. Ja, Tja. dit is een keurige Super. sprong mee, hè. De redder zelf blieft mij. Hij springt oer het lijntje. Dat liep het erop. Ek deze man voor het eerst in zijn leven oer de 20 meter te zien. Ja, Verbeteren zijn PR met 40 centimeter. had de smaak te pakken. En is op dit stuit gewoon een hele stevige topklasser. Ja, had van winter met Tevens en mijn oren trainen geweest. Nou, en blijkbaar doet dat toch veel tuten, want hij maakt het hier een goede tweede sprong. Riemer Dirk Riemer Krol Dirk bij de Krol. junioren. Jit, Sterke vent, lange haal, maar Jit te 4 naar rechts. helaas. Bouke de Jong is de eerste die de 90 meter passeert. Jongetje in 1 centimeter. zit er mij op in. En die is nou ook Joert dan wel de eerste Ja. van de dag. 1893 jaar krijgt van Oh. Jan Terenauta, dan winnen we daar zelfs nog wat te verzetten. mee. 0-1, Bouke de Jong. Hij laat zien wat er eigenlijk het hele seizoen al doet, dat hij in een hele goede vorm steekt. Ja. En mijn speelsgemak toch die 90 meter ontdekje kan. En soms wel meer dus. Dus zo naar de vrouw, Femke Rispens. Van Niehoven. Ja. Ik meervoudig kampioenen, vooral bij de Famkes in haar tijd. Ja. En nou, in de top 4 bij de vrouwen. Dit leek het heel goed te gaan. Dit leek het heel aardig, hè? Ja, Sjors, zo. ja. Dit is Ik een in de goeie- buurt van het ja, baltje. Dus ik goeie een beginsprong. hege 14 of misschien in de buurt van een 15 zelfs. Ja. En ik heel gemakkelijk, hè? Ja, dit is een, Mooi insprong, vond ik. precies, ja. En een goede Voor de eerste beginsprong. slag omheen. Zo hier hem gelijk en zo is er, nou, zet die pols 15 centimeter verder en door hetzelfde nog een keer. Ja. Wilt van nou bij de senioren naar het brons maar jongen. Ja, voor de eerste eigenlijk, want die had even een skofje wat in een lappenband zitten. Hier een leeskblessure. Had dit seizoen 1 keer een wedstrijd won. 2043. Dat is ook zijn eerste dit seizoen. Ja. Maar ik heel vaak geen finale. Want hij is een jongen die dit seizoen echt op jacht is naar een mogelijk record. Hè? Ja, En dat gaat grillig, dat paard. ja, hoe verder dat je wilde springen, hoe minder vaak het daadwerkelijk, of hoe minder grote kans is dat het daadwerkelijk lukt. Nou, eerst die lees maar weer eens een beetje in water. Ja, en zien dat je hier je plaats kent voor de finale. Deze loopingsprong is net geweldig. Hij maakt gelijk een klap, helpt wordt de kant, maar nou ja, dat zullen ze zelf ook weten dat dit het net is. Nee. Ja, Nee, eerste sprong. de Ken er een oergang afstreepje. mat vloeiend wijze van de loop naar het klim. Wij gaan naar de junioren, naar Arend Veenstra. Wil ze nog... Wat ken Arend Veenstra? Arend Veenstra die het hem net helemaal lekker rek. Maakt het wel een... Get nog wat vlot, hè? ja, ik nog wat vlot. Zet op zich wel een redelijke afstand del, maar zit volle meer in. Dus zullen we kleermaatje voor zijn tweede en derde sprong. Ja, wie bij de jongens een skoft onklopbaar, want toen 8 nog wedstrijd op Riegen, meen ik. Ja. Maar waar toen in de ring van het seizoen toch wat achterhellen. Doe je dat niks weer, hè? Ja. Vanuit de topklasse, alle wedstrijden won. Onverslaanbaar. Vanuit de tweede klasse, ik bedoel. Nou, deze vrouw die weet wat het is om hier koningin te Ja, worden. Want dat is ze al Marit een van der aantal Wal. keren. Marit van der Wal. De Nederlandse recordhouster. Die had nou te volle oer in de loop. Die En- begint met een zeefsprongje. Ja, nee, dat is hem net. Gigantisch snelle loop, maar ze hier wat de volle centimeters oer bij het uitkomen. En maken het erop wat een te grote zweven liekt. Kijk dat de stok, ik moet een stukje verder. Hij kan nog wel een stukje verder, ja. Hij, vaak met dat soort sprongen dan hel je de punten, hè, maar het weer 12 slagen en toen wie is ze er al. Ja. Dus dat zullen ze zelf ook wel weten. Nou ja, de regerend kampioenen. Koninginnen. En dan de laatste in de seniorenklasse, Isbrand Galema. Ja, net Samarien. Want ook die had je vaak 4 sprong. In zijn geheugen zal zitten. Terwijl je het NK 21 meter 9. Ja. En toen mocht in Rian Baas uit Holland nog springen. En die sprong 21 meter 10. Ja, een centimeter. Op
1 centimeter miste hij toen de Nederlandse titel. Dat weer een topseizoen voor hem toen. Ja, hij had toen in minder wedstrijden het klassementsrecord gepakt, wat eigenlijk ongelooflijk is. Had er nog steeds. Volgens mij ging het over 8 of 9 wedstrijden toen. Ja. Toen sprong hij gemiddeld over de 20,60 meter. Ja. Gemiddeld. Ja. Zijn PR 21,53. Nou, we zullen zien wat er nou doet in deze... dit leek het in ieder geval heel Nou. goed. Maar hij draait wat te vol naar rechts. Ja, ze gaan een protten naar rechts, hè? Dat is jammer, want de loop-insprong leek op zich al je goed te gaan. Misschien is het dan toch een beetje de win, maar echt die leek het erin naar rechts zitten dan voorzien te komen inmiddels. Ja, die man ben intussen 37 jaar, dacht ik. Ja, zoiets. Nou, die zitten nou eigenlijk wel een beetje op de top van hun atletisch vermogen, denk ik, in de Veerleerbrand. Met routine erbij, kracht. Eigenlijk mat ze eigenlijk oogsten nou, hè? Ja, klopt. Tweelingbroer van Orne. En beide mannen staan dus op 1 en 2 in het klassement. Maar nog net in deze wedstrijd. Nee, nummer 1 die vol in de wedstrijd zit is op dit moment Germ Terpstra bij de topklasse junioren met 18 meter tredje. Jilda pas maar de coach die zet de pols nog even recht. Die houdt nog even de laatste aanwijzingen aan de polshouder. En dan zullen we zien wat hij nou in deze sprong doet. Dan krijgt echt mijn speelsgemak, hè, die sprong. Ja. Er zit nog volle meer in, of tenminste net in die sprong. Maar als een zegt hoe makkelijk dat hem aangang, dan hoop ik dat er hem een fractie verder zet. En nou ja, nog meer tijd had om dus die laatste 2 klimslagen te maken. En dan gaan we wel richting de jongetje 20 meter. Ja. Ja, hij is echt niet van die hebben ze voor je naar de wedstrijd Ja. tak in, hè? Zo Maar we het wijzen, zullen hè? even bij Inger Haanstra. En Inger Haanstra, die maakt het nog een Jongens. hele mooie sprong. Oei, nee. Fractie van een seconde leek het alsof ze maar echt stil De zit. Geen lieken, zo Ja. mooi. En toch gaat het dan mis, hè? Nou, Germ Terpstra. Oei. Die gaat er scheef en die gaat de wethouder en de Ja. prominenten weer het meidje. De hele voorstarrieren die mij Ja. even op een doekje. Nou, dat is wat je er gratis bij krijgt hier. Eerste rang. Ja, helaas voor Germ. Gauw omklaaien. Hij weet dat hij nog steeds de eerste steert. En nou ja, hij mag je wel informatie uithalen, hè, Ja. voor de stok. Ik heb het idee dat hij in varige onren iets sneller weer. Maar ja, hij had de stok natuurlijk ook een stukje verder zetten. Want ja, hij zal wel denken, ik mat wel wat bij nou. Ja. Waarschijnlijk is 18 tredje een half voor finale. Nou ja, dat Dat moet weet er je maar al net. wat zien, hè. Dan moet er, Nee, klopt, ja. met zijn senioren Klopt, nog, hè. sorry, ik zeg het wel, maar in ieder geval is het genoeg voor een top 3 in zijn eigen beroep, maar de hij doet inderdaad net zo heel verloren. Hij steert in het tussenklassement. Vierde, denk ik. Ja, op deze kaart vierde, maar dan is die hanteerde nog, hè. Dus dan is hij al Vijfde. vijfde. Dus Ja, dan is die nee, 18 dat tredje is- is al de Sowieso vierde. net genoeg. Ja. Minne Smit. Nee, Nee. die gaat van links naar rechts. Ze maar, klimmen kinderen wel, hij maar- mat recht er al. Wiels het hier toch nog behoorlijk terugwint qua publiek. Ja. Er zijn dan protten die het paard vinden kennen. Ja, het is een mooi simmerjonsje. Er is hier en daar nog een licht beetje ruimte. Dus zitten hier nog thuis en tegen, nou ik wil het even live zien, hier in Burgum. Skogerust om, er binnen nog wat plakjes vrij. Wils weer nog jongen naar maar Rijtsma. Ja, Die krijgt toch een best goede sprong maken met die 14 meter zo'n 30. En hopelijk kunnen ze dat nou uitbouwen. Zitten mij op dit moment treden. Maar daar, ja Femke Rispus, dat hebben we straks net eens neemt, maar die hier een knappe sprong, Ja. 14,88 en is op dit moment wel de eerste vrouw. zij is het. Nog wel achter Hanneke Westert van de Famkes, maar wel eerste bij de vrouwen. En dit leek het wel heel goed voor Marije te gaan. Oeh. Maar ik get nou Nee, te scheef. die gaat voor de verhoring kennen links. Ja. Zou die hem nou op een winzet hebben? Nou, weet ik net. Ze krijgt gangs een keer zijn rug. En bij de jongen, bij de junioren mag ik zeggen, Thomas van der Goort zit klaar. Ze krijgt weer. We zullen zien wat hij ervan kan. Die heeft die pols nou op het goede plak. Die kan ook klimmen. Gaat die pols nou recht door? Nee. Oei. Jonkje. Wat jammer. Gaat voor de tweede keer weer, maar
Hij Wel werkt dreigend. Ik heb hem nog even beethouden, dan ik droeg was. Ja. Of zullen schrokken wezen. Het is wel zo, als zo heug zitten en die pols draait in één keer fjot, dan kan er ik zomaar een stuk verder fjot draaien. Dus dan is het veiliger om gewoon last te laten. Zie je het heeg? Had Hij dit ziet er ook het trokken weer, Dan Hannes? wie er inderdaad voorbij het baltje west. Denk het Tenminste, wel. in de buurt kwam. Ik denk dat een heel eind die kant uit west hier. Ja, ja. Ja, de 3 in de sprongen die komen, gelukkig. En het zal haast echt barren dat er eens een walrug trok je. Misschien nou wel bij Rutger Piersma. Het werd nog wel een zaak voor, tijd voor vuurwerk. 1853 hier in zijn eerste sprong. Al we zeiden dat we even om te vielen waar de pols ongeveer steenkoe. Ja. Een beetje vlot oer. Stiert en mij op dit moment op het tweede plakje. Maar dan mij nog een skep bovenop. Nee, net met deze sprong. Hij Nee. bloot even een fractie hing je bij die insprong. Hij liet het eigenlijk bij de insprong al wat lezen. Hè? Ja, de aanzet weer net goed genoeg en daar toch Nee. verhoorde de timing van de insprong of van de teruggezwaai. Dat is vaak een sterk punt van hem. Maar dat Ja. gaat nog wat mis. Nee, het zit me in de oren en insprong. Die combinatie kan net lekker uit of hij zet het genoeg aan. In ieder geval, het is dan een fractie van de timing. Waar het even op misrint. Stiert bij de vrouwenkleer Pietrix Westra. Plaatselijk favoriete hier uit Burgum. In de jeugd ik verskaarte titels won. Ja. Als Liets Famke al Nederlands kampioen geweest. En wat Pieter, ik ken maak ze het hier? nou een hele goede insprong. Oeh. En dan is het jammer, want die pols die zit correct te scheef. Maar als deze hoegang weer, dan hier is inderdaad een finale plakje binnen hellen. Maar die 31 zit ze er nog net bij, dus zal het op de laatste sprong aankomen. Ja. Wij gaan naar Wisse Broekstra bij de junioren. In de Frieske Leiderstrui. De man die het al 3 keer de sterkste van de hele Jonnewest is. Dus inclusief alle senioren. Kan die er nou nog wat beters bij pakken? Nou, Wisse, dit die liep maakt het het net een- verkeerd. Maak het een hele goede sprong. Hij verbetert hem al. Zeker weten, ja. Maar ik denk net dat er het baltje voorbij is. Maak het een hele hoge centimeter sprong. Misschien zelfs wel een 18. Ik denk het nog correct net dat ik het zou wat zien, maar je won naar de nummer 2. Dat denk ik al. Althans, maar even zien, Sontje Maar goed, 56 is de Dan is afstand van. net genoeg voor Miguel Zielstra. de eindstrijd. Hij mat hem in de top mengen en dat zul ik zeker willen, maar... Sontje 86. Zie ik dat goed? Ja. Dat Santje is, 86 voor Wisse Broekstra. dat is inderdaad de tweede afstand van de topklasse junioren. Santje 98 weer van Rutger Piersma. Nou, hij hier al 1853. Dat brengt dus weer bij Sietse Bokma. De man van de 1849. En dat is voor eerst op dit stuit in de topklasse het 3e plak. Maar overal het 4e plak. Ja. En dan sta je op een wip. Dus die zal er echt wat bij gaan wollen. Sietse Bokma. Maar met zijn sprong lukt het net. Echt, hij Nee hè? Nee. had moeite om de snelheid en de juiste timing te vinden bij die sprong. Ze laten er wel op aankomen, Hannes. Ja, ik denk dat Op die, Jan op die Teer trailerronde. hetzelfde shot en denkt nou, nog 2 springers en dan klaar klaar ik ik me me vast om. Want dan is het nog 1 ronde. Ja. En dat is het wel natuurlijk. Zo op het moment dat de laatste sprong west is in de 3e ronde, dan begint de finale ook voor een dadelijks. Dan maakt hij de warming op al Dan gaan. gaat hij de warming op kleren. Dus je kan het er eigenlijk net op aankomen leren. Ja, die 1893 van Van der Medje, die voorlopig staat hij er gewoon keurig tussen. Ja, op een tweede plak nog steeds. 12 zelfs, ja. Ja. Ongelooflijk. Maar goed, ik ben jouwwijs de tweede ronde nog maar. Dus daar kan nog van alles op een kop zetten worden. Bij de vrouw staat kleer Tessa Kramer. Kan die nou haar voorwaartse snelheid wel omzetten in opwaartse Dit liep het er snelheid? goed op. ziet Ja, dit aardig ziet er beter heel goed uit. Oeh, Oei, wat oei, oei, oei. scheelt het. Ja, dit wie een van de betere sprongen inderdaad qua loopsnelheid. En, Nou ja, ze Qua had ze die dikke oergong. 16 meter del set toen. ja, Douwe Abma. die maakt het nou wel weer een... Douwe ja, Abma. wat- Douwe nou, Abma. Ja, echt een hele goede sprong. Meldt hem in de top van de junioren. Ja, het is misschien het 3e plakje. Het zal denk ik net verder wijzen zoals Wisse. Maar het zal om en bij de afstand van Miguel Zielstra wijzen.
Santje 56 is op dat moment het derde plekje. En Ja. ik denk dat het er in de buurt komt. Nou, daar op, maar ja, dat er 4 je kent, dat weten we. Want Vline hier, toen sprong er op diezelfde skans, alleen toen bij de jonkjes, zien PR toen van 8,63 meter. Ja, nou dat zou er nou ook worden aanwollen Enorme inderdaad. uitzitter Ja. toen in de finale. Santje 34 komt er nog aan. Dat is dan het vierde plekje op dit moment. Hè? Ja. Ja. Nou, en dan zien we inmiddels dat onder de pet weer Die in dat droeg, hè? die in dat droeg. Die stiert klaar. Nou, en hij maakt nou het rechterpaard wel vinden. Ze krijgt liek het al net zo raar, maar als het bij die pol nou in het wetter stiert, dan krijg je wel neigen dat elke lidse hapering of Alles had zijn invloed, hè? ja, Nou, maar de zin in de reg. het materiaal. En de win van Ziden. Wat kan Arne Galema? Is die tweede sprong? Dit liep het goed. Dit liep het heel goed. Zorgs. Dit gaat heel goed. Dit gaat heel vier. Dit Dit er dan? jocht. Ja, oei oei oei. Hij gaat heel scheef, maar dit zal richting de 20 Dikke- meter wijzen. Wat Dik is en jongetje in elk Dik en geval. jongetje. Ja, dit is er zelf ook blij mee. Maar het gaat nou wel wat uit Hij koers. gaat nog Dus... 4 meter uit koers, ook het sasje. En wij gaan die prik de groen in. Nou, ja, Nou, ik denk inderdaad, dat het correct. Het zal een jongetje heel misschien. Ja. Het is lastig van hier te zien, maar Maar dit zijn er een stuk beter uit, het hè? zeggen een stuk beter uit en dat zal me ik vertrouwen aan. Hij weet het, waarschijnlijk zal het genoeg wezen voor de finale. Nou Een ja, jongetje 44, dat is minder Nou. 4 dan we dachten, maar wel de vierste van de hij, jong. hij is er in ieder geval zelf blij genoeg mee met deze sprong. Arne Galema dus de nieuwe leider in de wedstrijd met 9 meter 44. Junior Miguel Silstra, die is correct, Santje 56. Zul je zien dat er het uit kan bij. En deze pols gaat te scheef. Oeh, get scheef, ja. En op achtergrond, Oei, net Femke Brouwer. Femke Brouwer die maakt een misslag mij ervoor. En Ja. dan stiet die pols in wezen nek nog te dichtbij, want ze shit hoor. En dan zien we ondertussen naar Bouke op de seniorenskongers die de pols klaar maakt en die ze krijgt. Ja. Dat, wat biedt het? Jongetje in je kaam. Ja, nou te wat is. Ja, Miguel Silstra bij de junioren dus niet is correct. Santje 56. Wilst Orne nog even de sprong analyseert en vertelt wat er al goed en minder goed gaat. Zijn sprong waar het nou net op met. Er staat 0-0-2. Dat betekent boeten de sector van Miguel Silstra. Dus die blijft staan op die Santje 56. Ja, Bouke de Jong van Parageer lept dus bij de afdeling het heidenskip. Correct te zien persoonlijke record al op naar 20 meter te zien dit seizoen. En dit is wel zo'n moment waarop dat er het werd wanken. Ze krijgt een goede eerste sprong. Die zit heel heugel in de pols en dan zit er krijgt de 4. Hè? Ja, hij klimt heel licht. Hè? Als Ja. hij ook één keer de pols rjocht had, Ja. zit er samen bovenin. Licht, sterk. Ja. Maar ja, die pols daar krijgen, dat is vaak het moeilijkste van het hele spultje. Ja. Het ideale punt. Opmerkelijk bij de vrouwen. Fjouwer wie het sprongen al in de tweede ronde en Femke Brouwer noteert maar 12,54. Ja, dat mis leren ek wordt. Dus die tweede ronde bij de vrouwen is nog net super ontnota. Sigrid Bokma die zette uit Eima en wie het sprong, ja, die zal had toch wel graag melden worden ontfront. En het derde plak overal, Ja, het is nog steeds van of Hanneke Wester zit er nog steeds tussen. ja, die staat nog eerste zelfs. Ja. Sigrid Bokma, die gaat nou wel droeg Maak het hoor. niet de verhoring in. En nou meters pakken. Ja, Ja, die smiet de voet inderdaad mooi aan naar voren. die gaat nou naar de top 3. Dan ben ik benieuwd waar het stokje komt. Want Ja, in die categorie ben er 4 finale plakken. ja, dat scheelt nogal. Hè? Dus We zijn naar Abeluk. stedenhouder. En die had die pols nou wel. Oei, oei, oei. Let gelijk al los. Hier misschien ook wel matten, maar Veel dat er achterover gang, maar soms mag ik even geduld Ja. hebben. Hè? ja, jammer. Dat is een gevoel.
Er ben gewoon die leren het nooit en gewoon die leren het al. Dat je vielen, dat je achteruit gaat of dat je even wacht zien matten. Maar dat is een extra eigenschap die net elke leper had. De meesten had liefst dat ze maar mooi wat geleidelijk om een trok in. Ja. Ja, het mooiste is als het inderdaad stilstaat. En dat is gewoon uit zo'n beetje naar een stilstaand punt. Ja. Dat is inderdaad juist wat de Pool zichzelf doet. Alleen nog, ja, hoe komt mijn rotgang on? Die adrenaline zit lieke hoog als wat. En dan is het even de zaak om juist rustig te blowen en te zien van wat doet er, wat maakt zelf van. En die rust in die druk te vinden, dat is dan de kunst. En iemand die dat wel heel goed kent, dat is de springer die no clear zit, naar het Bronsma. Alleen nog dan met de onren insprong wel goed wijzen. Daar ran het correct op stikken, we zullen zien hoe dat nou gaat. Nou is het al een stuk beter en... Ja, zeker. Dit Zeker, die gaat op ieder jacht geval. naar dat bal. Ja, sure zo on. Dit gaat richting de 20 jongetje, meter. denk ik. Ik denk dat het al richting de 20 meter gaat. Zo min, ja. Dikke klimslagen. Hij shortte met de handen heel eind omhoog. Het leek het nog net niet zo snel te gaan, maar de pols is samen aan de orenkant en hij is samen boven. Dus uiteindelijk Kracht genoeg, hè? krijg ik nog. Als er even de tijd krijgt om een slagen te meidje, dan is er samen naar boven. Ja, wat denk je? 20 meter? Nou, ik denk nog correct net, maar misschien... Het zit erom, denk ik. Ja. Ja, het baltje lei op jongetje 44, dus Ja, inderdaad. nou Jongetje 94, krijg net nou. inderdaad. Maar goed, wel de nummer 1 in de wedstrijd. Femke Rispens. Femke Kan die er Rispens. nou wat bij hebben? Femke Rispens. Nou, Nee. hier Nies krijgt 1488. Is bij mij nog steeds de vierste vrouw. Nou, komt hij weer ergens in de buurt, denk ik. En dan zien we nou Riemerdurk. En Riemerdurk gaat weer, krijgt als krijgt, helemaal naar rechts. Ja. En dat is jammer. Verliest hij mij te volle meters. En zo zien we dan toch dat na de tweede ronde toch alle afstanden, of tenminste in ieder geval bij de topklasse, een beetje omhoog gaan. Jongetje 44, jongetje 94. Jongetje 94 dus op dit moment de vierste sprong op naam van Nart Bronsma. Tweede leidt er Arnegalen met jongetje 44. Derde is Bouke de Jong met jongetje meter en 1 centimeter. Bij de vrouwen. Femke Rispens noteert nou 14,57. Nies krijgt 14,88. Staat er naar mij nog steeds op 1 bij de vrouwen. Maar ik meld het nog maar even voor de duidelijkheid dat bij de Famkes de vierste sprong van de jongen kwam is. Hanneke Westert noteerde 15,24 meter. En is dus op dit stuit alle vrouwen nog de baas. Er kan nou wel eens verhoring in komen als Marit van der Wal dadelijk in actie komt. Ja, we zullen eerst even naar de sprong van Isbrand gaan, maar die had nog weer helemaal klein maken. Het beetje gaat in. Ja, die zal nog wel wat prikkelen werden, want die zult zien Maarten al een keer dik een jongetje springen. Dat kent hij natuurlijk ook. Ja, precies. En liefst wat verder vanzelf. We zullen het zien. Door onderin. Krachtige loop. Dit lijkt het goed. De insprong is Ja, goed. de En aardig dit gaat inderdaad. Ja, Oeh, ik qua get westgeef, timing. Ik get westgeef. Qua timing kwamen krijg net uit met het klim. Maar loop insprong wie op zich wel goed. Hij gaat inderdaad nog een beetje scheef. Maar ze krijgt weer boeten de sector. Safir is scheef is dit net. Nee, maar ik denk net dat het genoeg is. Nee, ik denk net dat het genoeg is voor de finale. Nee. Dus dan let er het Dan onkomen had- op een laatste Ja. sprong. Had het maar één sprongje achterom. Ja. Nou, datzelfde geldt voor Arend Veenstra. De kant krijgt dat Jere, 16. Marit van der Wal. Ken die Jere een onval doen op die Ja. eerste sprong? Nou, Ja, dat doet ze. komt in de buurt van die 15 meter, denk ik. Een keer snijden met 3 klimslagen en een goede uitsprong. Maar knikt al wat vreemd door de weg. Ja. Nou, we zullen zien. De landing weer net bepaald perfect. Nee, Smit zichzelf richting het baltje en daarmee bezeert zichzelf wat. Maar we zullen zien wat Arend Veenstra. Arend Veenstra, die had die pols iets te vier. Nee. En die moet loslaten. Staat vijfde in de juniorengroep met 16,48. En daar komt geen verhoring in deze ronde. En dus kunnen we eens opmeiden voor de laatste beslissende ronde. En nee, weten we welke Waar mij gaan. Ja. mensen voor de absolute titelstrijd hier beginnen. De koningstitel, de koninginnen en de prins van Burgum.
En dan zie je dat de drempelafstand eigenlijk voor de senioren nog makkelijk door iedereen te leppen is. Hè? Dus ik bedoel, Ja. het leidt in dat opzicht nog al hier iepen. Maar het grappige is, die wedstrijden waar iedereen de afstand helly kent, Ja, wordt die vaak net hellen. nee. En als je weet van ik maak absurd 4. Dan stimuleert het misschien juist wel. Ik herinner me nog een FK met Tevens Hopma die 21-39 sprong. Dan Ja. ben je in 99 van de 100 keer kampioen. Ja. Maar Alleen toen die sprong ene naar keer net. Bransma Ja. precies toen het Fries record. Ja, dat is Daar nog weer omheen. En dat weer natuurlijk een droom. formidabel. een droomsprong inderdaad. Fries record op het Fries kampioenschap. Dat gebeurt haast nooit. Maar Ja, ja, let's de stand. afstand van Theo's, daar win je altijd de kampioen Ja. geweest. Behalve dat hier. Ja. Nou ja. Nou, Inger Haanstra. Dus Tolve 18 en een wiertsprong. Die had nog niks. precies, het mat nou. En ze ziet, het krijgt op zich wel goed in, hè. Ze kan toen wel wierd, maar dat liep op zich net raar. Zie je niet wat Ze snel kennen doet? het wel. Nou, ze gaat nou in ieder geval wel naar de andere kant. Ik denk dat Maar- het wat te vlug mat. Het is net genoeg voor de finale. Dus Inger kunnen we terugstrepen. Ja, en daar hebben we dus met Marit van der Wal toch de nieuwe koprenner. Want die leepte 14-95. Ja. Minne Smit. Bij de topklasse. Minne Smit. Alles of niks. En het Nee. wordt niks. Nee. Joert te meisen. Ja, maar het inderdaad eerste, maar nog steeds net verder als Hanneke Westert bij de Famkes. Dus dat, Opmerkelijk. ja, opmerkelijk. Maar het zei niks. Nee. Want in de finale ronde krijg je 4 vrouwen, 5 maalje en 3 jongens de kans om in 3 sprong de 4ste afstand van de jongen te zetten. En alles staat straks weer op 0. Dus alles wat je nou springen is mooi, prachtig, telt mij voor het klassement. Maar ben je dadelijk gewoon kwijt? Ja. En Maar- meer is het net weg. Je kan misschien nog voor een paar jaar gaan of wat dan Ja. ook maar nou. Je ziet Germ Terpstra op dit moment klaarstaan. Nou, dat is echt zo'n iemand die weet op dit moment, ik zie nummer 1, dus De Ja. enige goede 18 hebben die Precies. junioren tot Ja. nota. hij moet tjinne senioren springen, dat wordt een hele tour. Maar hij weet het mat nou. En Germ nu is deze Terpstra. worst Germ wel heel Terpstra. goed. Hij zit helemaal En stil. nou Rjocht Hij goed. zit helemaal Rjocht En goed. nou niet. Oh! Jongen, dit is hier de ultieme sprong, hè? Jongen. Dit is heel vier, ja. Wat, En wat gaat het wel licht, hè? oh. Jongen. Dit Ja. is dik een jongetje meter. Hij springt hier voorbij alle senioren, denk ik, op dit moment zelfs. Nou, zit er wel in de finale. Hij plaatst hem voor de seniorenfinale. Jongen. Wat doet Germ Terpstra hier? Jongetje met al, hoor. Ah, stuur eens aan. Super. En dan sta je gewoon vierde. Ja. Ja, dat is een hele belangrijke per centimeter. Verder is Bouke de Jong ook nog. Ja. Ja. Dan staat hij zelfs treden. Ja, precies. Je hanteert een auto. Jerk Naar de reed. Bransma 1, aan de Galema te maken. Germ Terpstra de junior gewoon treden. Super. Keurig, hè? Leuk. Marije Marije Rijtsma Rijtsma. maakt het hier echt een Oeh, hele dat goede Marije sprong. Rijtsma. Get ze jocht. Oei, nou. Marije die is in een goede dwaan. Fietje zo'n 30, 1 keer 4 en nou springt ze echt richting de Fietje een heel, 15 meter. Ja, nee, het zal Fietje een heel wezen. Oh nee, het gaat even verder zitten. Goh, die Germ, jong. Ja. Ja, Rutger Piersma. Ja. Fietje zo'n 20. Nee, persoonlijk record voor Marije Rijtsma. En Rutger die zit hier echt Rutger heel Piersma, Rutger heug. Piersma, Nee, nee. die gaat helemaal naar links. Komt voor de jongens, kom eens uit. Ver Jammer. een protodreiging. En Maar geen resultaat deze keer voor Rutger Piersma. Highlight uit de finale. Tessa Kramer op dit moment op 4 jerven. Want dat is een beste sprong van Marije. Ja, Marije Rijtsma. 14,22 springt 3 centimeter verder als Tessa. Die noteerde inderdaad 14,77. Ze weer nog nooit verder west als 14,61. Dus mij een PR op het derde plak. Vierde overal.
is nog in een race voor de titel Koningin. Ja. Ja, en die jongens, de topklasse junioren, die zullen het baltje op 9,5 lezen. En die weten dat we daar heen springen, dan doen we gewoon mee in de grote finale. Dus dat kon het beter. De eerste die het mij probeert, dat is Thomas van der Goort. Dus er komen dan daarna die mooie tussengang die hebben gezien. En Thomas van der Goort ziet ze krijgt heel erg heen. Maar het schrikt niet op. We zullen zien wat Thomas doet. Had het tijd om te klimmen, maar dit lijkt het echt heel goed te gaan. Dit lijkt het echt heel goed te gaan. Get een beetje scheef. Oei, oei, oei. Maar echt, dit is een heel goede sprong. Ja. Hij heeft er zelf ook, wie is mij? Ik weet net recht wat zijn persoonlijk record is, maar dit gaat een heel eind die kant op. Thomas van der Goort. En die doven bij de centimeter. Ja, hij doet heel cool en rustig. Maar dit is een hele goede sprong. Thomas van der Goort. En dan zien we Oeh, Pieterik Pieterik Westra. Die had Nee. te volle wegen en gaat wederom weer. En Centimeter 78 van Thomas. Santje 28 bij de Thomas van der Goort. topklasse junioren. Centimeter 78 is ek. Had je nooit verder west dan 1642. En je dan springt dit. er al een meter bij. Ja, meer. Ja, Dat is nog wel een meter. ja dat is een mooie wedstrijd. Dat doe je net zo vaak. Goh. Met stip op 3 bij de junioren Thomas van der Goort van Warkum. Hij leert een nieuw PR van centimeter 78. En dan Sietse Bokma. Hij is eruit sprong terug een junior. Alles of niks. En het nee, hè? wordt niks. Nee, Sietse gaat net mee. En daar baalt ervan. En dat is ook wel weer verrassend. Want Sietse die is wel zo'n springer die er op dit soort wedstrijden graag bij is. Hij is ja, de Koning West. Ja. 2009. Toen leefde er 2041. Dat weer toen genoeg. Maar Nou Nee, ja, we nee. zullen het zien. Ian die ik graag in dat vuurwerk mij, want wanneer is de volgende springer natuurlijk? Wisse Broekstra. Hij shot natuurlijk dat Germ een jongetje halve springt. Een ideaal plak laat het baltje wat dat betreft. Want ja, dit zal hem motiveren. Als ik hem een beetje ken, dan stimuleert het hem juist nou om nog verder te springen. Dus ik denk dat het alleen nog maar voor Wisse goed is dat Germ zo 4 springt. absoluut, die had de concurrentie in de morgen. In het Hollandse kamp is het altijd Reinier Overbeek, werd het zien op boksenmat. Ja. Maar hij had nou hier gelukkig in eigen provincie ook beste concurrentie. En we gaan het zien dat of er het nou weer meid in zijn laatste sprong. Is dit hier Bout. al over de 20 meter west, dus hij kent het wel. Santje 1, Santje 86 en no matter dus voorbij dat baltje van jongetje Tretjen. En de stok staat stil en dit ligt Ja, heel goed daar te komt gaan. Wisse Dit Broekstra gaat aan en richting dit de gaat er jongetje. 4 Oh, Oh, dit is Joris! 20 meter. Joris on! Dit gaat naar de 21 meter, denk ik. Dit is een heel eind. Ho! Jongen. Dit zijn persoonlijke record hier omflarden. Zal liek het al. Dit is een heel eind. 2022 weer zijn persoonlijke record. Waar komt dit uit, jongens? Ho! Jongen. De Jongetje vierde Alden, haast dat die- Tessa Kramer haar echt nog veilig stellen, man. 2036 en Tessa die springt hier echt een heel Oh, en zo eind. met Tessa Kramer in doet. Die Jongen. gaat 4 uur het balsje heen en die dit is richting echt- 16 meter ja, nou. dit is echt voor Tessa een topsprong. Jongen, de komen wedstrijd is 91 compleet kort. los. Ja, jongen. 2036 dus. Even één ding. Voorwissen. Achter elkaar, Wisse Broekstra, die noteert de eerste afstand van een jongen. 20 meter 36. Bij de junioren. En daarmee hebben we dus 2 junioren op dit moment in de finale. En, dat maakt En het wel dan, wat doet interessant. Tessa Kramer? 16 meter 16, met stip op 1 ja. bij de vrouwen. En dan Onegale, maar die pols... Allemaal! Oei, die zit er 4. Maar One weet dat er in ieder geval mijn jongetje 44 in de finale zit. En hij weet alle afstanden gaan op 0. En hij had straks nog 3 kansen om opnieuw de 4ste afstand deel te zetten. Maar op dit moment zit dat op naam van Wisse. Met 2036. Ja, wat zo, dat dan betreft, gaat vaak in 1 minuut kan de ja. hele wedstrijd totaal op een kop komen te staan. En dat gebeurt dus ook, want Tessa Kramer is de nieuwe leidster bij de vrouwen.
Wisse Broekstra is de nieuwe leider bij de junioren, maar ook overal. Dus alle senioren voorbij. Ja, en dan binnen nog maar een paar meisken die in aanmerking komen voor de finale. Ja, een van de jongens, dat is Bouke de Jong. Nart Bronsma stiert er in wezen al in. En Isbrand Galema had eigenlijk nog niks deel zetten. Dus het gaat om Bouke en Isbrand die zich nog plaatsen willen. Dan kan de wedstrijd in één keer iepenbrutsen worden. Nou, wat docht dat met Douwe Abma? Douwe Abma had de Poolse Oeh. fractie te vieren. Nee, Die die moet moest ek 4 natuurlijk. Hier niks aan een matig afstandje. Nee. Maar dit is te 4. Femke Brouwer, bij de vrouwen. Ja, die weet nou wat zo'n taai is. Ja. Want 1470 is gewoon de 4e afstand bij de vrouwen. En dus de 5e overal, daar moet ze oor hinnen. 1470. En dit liep het op zich best goed te gaan. Ziet Maar er net zelfs raar uit, Fietje maar- zo'n zantig wezen, nou, het zit erom. Het baltje Ja. leidt nou op 16 meter natuurlijk, dus het vertekent al je wat. Ze is in ieder geval 4e als haar voorgaande sprong. Laten we constateren dat de lat heeg leidt bij de Ja. vrouwen. Nou, Bouke de Jong begon deze wedstrijd goed met een jongetje in, toen een wiersprong. En hij mat hem wat dat betreft no plaatsen. En deze Pools liep het heel goed te Wat gaan. gebeurt er? Get deze rjocht. Oeh, Oei, nee, hij zit al boven in de top, maar de Pools hij gaat- landt voor de vrouwen. hij Dus gaat te 4 uit koers. die zal wel net opmetten worden, vrees ik voor hem. En op dit moment is Bouke de Jong met een jongetje in Ian, zeg ik dat er net bij zit, maar het lijkt het alsof er inderdaad nog op nummer 4 zit. Het is nu de beurt om Nart Bronsma en bij de junioren is het de beurt om Miguel Silstra. Santje 56 een keer boeten sector. Dat is wat het tot nota sprong had. Een keer dreigend in de pols, maar hij maakt wel recht door. En we zullen zien wat hij nog voor de laatste sprong bewaren had. Miguel Silstra, hij maakt het hem klaar. Hij maakt natuurlijk een heel eind woller nou in zijn categorie nog mij waarom op prijzen. Maar deze insprong liep het heel goed te gaan en dan kan er trok klimmen. Oeh, En wat hoe gebeurt ver hier? komt hij dan? Show Miguel eens even. Silstra. Dit liep het rek op. Dit is echt richting een persoonlijk record. Maar die jongens die ben alweer, die hadden er al je nog in. Het is een heel eind. En dan show we nog even naar Sigrid bij de vrouwen. Sigrid maakt het nog even een goede sprong, draait een beetje fjot. En helaas net Sigrid haar wedstrijd. Ze zit op dit moment nog op het 5e plakje met 14,59. Maar Hanneke Wester hebben we er net bij teld. Dus als het goed is Sigrid uitschakeld voor de finale. Nou, we zullen de cijfers erbij pakken, want ze stier 5e bij de vrouwen en dat betekent overal 6e. Dus dan is Sigrid Bokma met 14,28 ook het goed zo. 6e. Oh nee, dat wie 14,28 wie Femke Brouwer. Die verbetert haar wel. En dan showen we nog op middelste scores Nart Brons, maar die kwam al tot een jongetje 94. Op dit moment de 4e senior, maar hij had toen dat een junior verder ging. En dat zal een prikkel. Ja, Brandsma. Dit leek het in ieder geval. Nee. Nee, hij zit gigantisch hoog. Hij sprong die jongetje 94 met speelsgemak, maar toen ging hij voor toe en dat is een sprong net. Dus hij weet, de sprong ging straks al op de afstand ging straks al hier op 0, maar het is wel fijn voor je eigen gevoel dat je in ieder geval weet dat je verder sprong gaat. Maar goed, hij had straks nog 3 pogingen. Ja, en dan ben we haast Safir dat we de finalisten definitief bekend hebben. Bij de vrouwen kennen we dat al, man.
Want Marit van der Wal zit er al in. Femke Rispers zit er al in. Marije Rijsma had haar plaatst. Ja. Hanneke Westert van de Famkes had haar plaatst. Met stip op 2 zelfs. Ja. Dus die beide sprongen die nog komen, ja, dat is leuk. Femke Rispers en Marit van der Wal. Die binnen al wist van de finale. Dus die kennen voor het klassement nog even een klapperke meidje. Ja, of het is even Sjen of het Maar is die kent inderdaad, niks meer verhoren om het aantal finalisten. Nee. Aber Luc is nog even bij de junioren hier. Zit goed in de pols. Maak het nou ook. Oh nee, hij gaat inderdaad te scheef. Maar Nee, er zijn nog 2 junioren die het weg, haar maar- nog mengen kennen in het geweld. Dat zijn Riemer Dirk Krol van Heeg en Arend Veenstra van Surhuzem. En bij de senioren is alleen nog Isbrand Galema nog besteed om hem ertussen te wurmen. Want Ja. die zit op dit stuit net. Zo, dan Wie zullen de we wat beste Femke doet. Femke Rispers. Oeh, Oeh, nee, die maak het een misslag en valt ze uit de pols. is kanders, hè, want die zit Heeg in de Ja, stok. ja. Nou, het liep mij te vallen, sla ik het nog, maar het is altijd toch even schrikken. Ja, want dat scheelt zouwerelmeter. Ja. Nou, en dan zullen we nog naar Isbrand Galema bij de seniorenskongers. Hij kent natuurlijk Germ de denk nog uitspringen, want Isbrand zit er op dit moment net in. Dus dit- Even zien. Eerste is Wisse Broekstra. Tweede is Nart Brandsma. Derde is Anne Galema. Nee, volgens mij is vierde Germ Ja, Terpstra. hij is de leek. En vijfde Bouke de Ja. Jong. Dus het gaat om Bouke of Isbrand. 9 meter in, maar Isbrand Galema Nee, Isbrand minimaal doet het helft. net. En dan En daar redt zal er er net. zelf van behalen. Hij hier zo'n goed gevoel deze wedstrijd, maar Goh. helaas net Isbrand senioren. Ja, Dat zonde. betekent dat we dus sowieso 2 junioren in de finale gaan. En dat is wel Twee uniek. zelfs. Dat is uniek. Ja. Leuk. Dat is ook een primeur. Ja. Dat was toen de enige. Ja, ik zit even te denken hoe dat even gang. Want sprongen we toen op, volgens mij mocht ik gewoon op mijn eigen skonsblowen springen. En dat is net voor mij no extra. Dus dan is het even Sjen, een beetje dat- om en om. Weet ik eigenlijk net. Net voor mij al. Daar ben ik benieuwd naar, want in principe zo'n Wisse en Germ naar de middelste Ja. ja. aan mij, hè? Ik weet net of er een, of dat mat of wat dat mij of wat hun eigen voorkeur Zullen had. de jongens springen, ja, hè? Ja, klopt. Ja. Nee, dat zullen ze inderdaad wel naar de Maar middelste goed, in. ik ben maar treien, jongens. Eerst Riemer Dirk nog. Dirk Krol, Uitheeg. Ken die nog een keer vlammen? Riemer Dirk die zit Oeh. no better in de pols. Maar ja, maakt het wel zijn beste sprong volgens mij van de dij. Maar dan hebben we nog één springer te gaan. Arend Veenstra uit Surhuzem. En dan... Ja, die had ik een dik persoonlijk record nodig. Wil hij in de top 5 overal eindigen. Maar eerst maar eens een keer een lekkere sprong. Nou ja, dus het krijgt ben springers die springen een meter bij hun PR op. Dus ja, je weet het natuurlijk net. Hij hoeft, maar krijgt even stil te staan. Ik voel hem krijgt net raar in de stok zitten Nee. trouwens. Ja, dus, en hij sprong... Nee, hij gewoon krijgt wie het, zo wie het. Ja. En daarvoor 1648. Maar ja. Ja, dat betekent bijltjesdag voor een aantal topklassers. Want Rutger Piers maar net, Sietse Bok maar net, Isbrand Galema net, Bouke de Jong net. Nou ja, die zou nog krijg kennen. Bouke stiert op dit moment Vijfde. dan. Zou Arend Veenstra hem er nog uit kunnen springen? Dan mag hij een PR springen. Dan moet er voor Ik deze weet net oorde een de jongetje mee. Ik weet net terug wat zijn PR is, maar Heeg in de 18. op zo'n scores als Burgum, dan is Nieuwentje hier mogelijk. Je ziet natuurlijk het baltje op 2036 staan. Zijn PR is 18 meter 27. Nou ja, dat mag er, Ja, dat mag er krek als er een meter bij. Wat er een meter bij, ja. Maar ja, had je zorgen dat hij hoeft maar een meter achter het baltje te springen. Hey. Zij steekt weg. Ja. Ja. Dus alsnog is het een heel eind, maar nou we gaan het zien. Verrassende ontwikkelingen. Ja. Xavier, dat ik het koningslab meemaken, ga ik nog niet meemaken dat er maar liefst 2 junioren Nee. in het grote geweld mij strijden. Nou ja, het is wel goed voor die senioren. Dan werd ze even prikkeld. En 2036 van Wisse Broekstra is natuurlijk ook een prima afstand dit Ja, seizoen. dat is super afstand. Zo vaak is hij nou net verder geweest, ja? Nee.
is een van zijn eerste sprongen uit zijn leven. Net Je voor had mij. toen die uitzetter gewoon met 2022 jaren. En wat hij er in Driels laatste 2040? In die beurt Mijn scoresrecord. Ja. Maar 42. 42. Maar goed, we zien eerst naar Arend Veenstra of die nog wat kan verhoren. De Nou, niks te insprong is verliezen. net Klim goed, maar erin de die stuk, klum ligt jongen. wel Niks te goed. verliezen. Gitter. Oeh. Nee, oei, dat ziet er nog zin on. Helaas, helaas. Schande van Ja. Arend Veenstra, maar Net een geweldige insprong. Maar toen op het derde punt liep het nog even goed te gaan. Maar uiteindelijk draait het te 4 naar links uit. nou Hannes, dan binnen finalisten bekend. Bij de jongens weten we dat er 3 man om de titelprijs strijden zullen. Erwin Leffers gaat als beste de finale in. Die hier 1644. Tweede plak weer daar voor Timo van der Knaap. 1627. En derde plak weer er voor ook Jan Jilderda uit Burgum. Met 1624. Maar die afstand, die ben ze weg kwijt. Dus ze beginnen Ja. straks keurig op 0. Het betekent wel, degene die het eerste sprong, maar als laatste in actie komen. Bij de vrouwen. Ja, daar hebben we het al een beetje voorspeld, maar daar hebben we de eerste sprong wel van Tessa Kramer, 1616. Dus die mij als laatste starten in de finale. Dan Hanneke Wester bij de Famkes, maar die 1524. Die steert gewoon tweede. Derde wordt daar Marit van der Wal, 1495. Vierde Femke Rispens, 1488. En dan mij dat prachtige persoonlijke record van 1477. Marije Rijsma uit Drielst, die completeert de finale van de vrouwen om de titel Koninginne. En heel verrassend Hannes, want ja, om de koningstitel, de eerste sprong op dit stuit is gewoon Makatron junior, Wester Broekstra, 2036. 2036. De tweede afstand van de jongen is van Nart Brandsma, 1994. De derde is Arne Galema, 1944. Dan krijgen we daartussen de Ore junior, Germ Terpstra, 1911. Ja, En straks als eerste in actie komt Bouke de Jong van Parageer, maar die 1901. En die man beginnen dus echt alle keer met een skinnelei en dan gaat het erom. waar de vierste afstand springt. Ja, ze krijgen dadelijk alle keer 3 sprongen om de ultieme sprong eruit te drukken. En ondertussen ben ze hier nog even het zonnebed aan het prepareren. De lintjes willen er even uithalen, want het mag nog even een keer door de kap. Dus ze zult nog even op mij vrezen, denk ik. Het is wat te hut op sommige plakken. En voor de veiligheid van de springers, vooral bij dit soort sprongen, is het wel belangrijk dat het zonnebed in ieder geval genoeg demping houdt. Dus daar zullen we nog eerst even op wachten. Het zal binnen 10 minuten klaar wezen. Ja, want eigenlijk hier ze om 11 en 9 plant dat de finale beginnen zou. Nou, dat redden ze al net meer. En deze wedstrijd is ook nog een jaar eerder begonnen dan ons, want ja, we gaan natuurlijk nou een extra ronde. Normaal hebben we 2 finale sprongen en nou 3. Hè? Ja, En het licht houdt nergens rekening mee. Nee. Dat je dan gewoon uit. en vooral vaart hier door onze directie jongen, want toen werd al letter in de tier dat ze deze wedstrijd houden. En toen hebben ze het uiteindelijk ook bijna 2 finale sprong. Gaan ze echt alle keer dingen, maar dat wie ik noodgedwongen eigenlijk. Want ja, in Zuster kun je gewoon net fatsoenlijk veilig leppen. Nee. Dus wordt het zonnebed eerst vreest voor de veiligheid van Elsenien. En hebben we even skoft hier in Burgum. En van oudsher werd het natuurlijk al de eerste wedstrijd, het Koningsleppen, waarbij dat de afstand in de finale weer op 0 gang. En sinds 2006 of 2004 is deze wedstrijd weer inleverd.
ze de trein voor hebben. Dat doe ik hem ouder hier, voor het publiek net leuk. Het zonnebed is vreesd. Dus Lien lezen we in het zonnebed. En dus zijn we nou eindelijk klaar aan het klapstuk van het Koningslepen. Namelijk de finales, de strijd om de titels. 5 vrouwen. In de volgorde straks mij eerst Marije Reitsma, dan Femke Rispus, daarna Marit van der Wal, dan Hanneke Westert en als laatste Tessa Kramer komen in actie. In principe mij ze 3 keer springen voor de vierste afstand. De middelste baten dadelijk. Ja, toch wel heel verrassend. 5 leppers van 2 junioren. We beginnen straks met Bouke de Jong. Dan junior Germ Terpstra. Daarna Anne Galema. Dan Nart Bransma. En de vierste sprong van de jong onnotas die opname van Wesse Broekstra. Die 2036. Daarom mij die als laatste starten in de finale. Maar ja, goed, we beginnen met Skinnelij. Ja. En dan hebben we nog 3 jongens die voor de titel Prins strijden zullen. Auke Jan Jelder uit Burgum, Timo van der Knaap uit Snits en Erwin Lefferts uit Boetenpost. Die 3 die zullen wat derde titel pakken kan. Nou, één ding is wel verhoren. De junioren liepen niet krijgt hier op de eerste batten. Hetzelfde batten als wij de jongens liepen. Nou, die beide jongens, Wisse Broekstra en Germ Terpstra, die maaien nou in het geweld van de senioren mij op de middelste batten. Dat zal straks wel een beetje tijd kosten, want de pols van de junioren die wordt echt broekt terug de jongens. Dus die pols die moet ze nou en dan even van schaars wisselen. Maar goed, dat zullen we ook wel weer oplossen. Ja. Hannes, we zitten hier nou voor de finale. Ja. Er was toch al een beetje te speculeren waar de grootste kanshebbers voor de titels worden? Nou, ik vind het voor de junioren ergens lijkt het meer een nadeel dat ze nou vanuit de senioren scores maken. Dus in dat opzicht, jou ik de junioren bij de senioren nou minder kans. Maar ja, we maken zien. Het begint in ieder geval met Marije Reitsma die gelijk een minder insprong maken. Dus dat is net een goede start. Maar ja, je weet het net. Ik denk dat de senioren alsnog nog wel even een stukje verder in de spring. Maar we zullen het zien. Dus zij krijgt dat Germ een goede sprongdeel zet en dat Wis gelijk triggert weer. Auke Jan Jelder bij de jongens. Nou, die maakt zet het een goede hier sprong. even de te klappen afstand del voorlopig. Het is minder 4 als wat er in de voorronde hier, maar daar gaat het ook al net meer om. Hij zet nou de drompel afstandel voor de titel. En Bouke krijgt dat jongetje in en springt nou wel verder. Bouke. Dit je gelijk. Wat een Bouke. Nee, oei. Deksel. Oh, wat jammer. Ik get te ver naar links. Maar Sietel gaat weer bovenin de top. Maar ja, dat nou net iemand meer uit het wetter komt, dus Ja. hij de koning. Nou ja, zij is het wel. Zo simpel werkt het ook weer. Het is altijd een paddenwedstrijd dat alles op 0 komt. Ja, en dan zien we het gepiel al mij de pols in wezen. De Ja. pols maakt nou van de jonge scores naar de middelste scores. Wat betekent dat Timo bij de jongens eerst weer even moet wachten. Tot Germ klaar is met springen. Ja, Dus die jongens vraag is- en de junioren springen met dezelfde pols. En de senioren die hebben weer een orenpols. Ja, en dat had vooral te krijgen met de dikte van de insprong. Ja. De polsdikte van de junioren is 48 millimeter. Dus haast 4 centimeter. En die van de senioren is 52. Dus dat scheelt 4 millimeter. Daardoor gaan ze junioren die hebben over het algemeen wat iets lietsere handen. En dan heb je iets meer grip. Ja, vooral de jongens nog. Ja, hè? precies. En die pols is daar toch eigenlijk iets slapper. En die seniorenskons is gewoon iets stugger en dikker. Alleen ja, ze moeten even goed zien. Vooral omdat er een touw onder de pols zit. Dus juist het al, die zit nou al om het ralsysteem. Ik wil eerst even naar Femke Ja. Rispens. Want de vrouwen strijden om de koninginnentitel. Zo, daar ligt En het gelijk Femke al. Rispens die nee. redt het krijgt net. Nee. Dat is jammer. de eerste afstand op het boord zet. Terug Marije Reitsma. Ja. Dat weer. Die zoek ik nou net meer trouwens. Femke Rispens begint mij een weer pak. Maar ja, goed. Je weet het bij het Koningslepen, dan ga je nog 2 sprongen. Dus er hoeft maar één goeie bij. Zo is het.
lopen die bij Snik en net vaak oorzaken dat de junioren die seniorenfinale helpt. In ieder geval net klaar in die finale. En dan zien we nou alvast de Pools kleermeisje Marit van der Wal, die op dit moment derde staat in de wedstrijd. Hanneke Wester en Tessa Kramer sprong beide vierde dan haar. Ze gaan in alle sprong toch nog steeds redelijk snel hoor. Ze springt 4 bij het makkelijkst 4. Alleen nog ja, je mag het wel even doen hè. En dat maakt het voor nou ook niks uit, want die, zelfs die 16 meter van Tessa die is nou fjordstreep. Dus het komt er nou op aan. Je maakt er de sprong nou meidje. En dat zal Marit echt zeker weten. Ja, en op de middelste batten, daar ben we al touw aan Germ Terpstra. Die mij als junior zijn debuutmeidje tussen de senioren. Ja. Een jongetje nou al krijgt. En het zal me benijden hoe hij hem viel op die middelste batten. Daar is het wetter toch even een stukje breder het als wat hij toch- wend is op ja. de juniorenschans. Maar Het rint ik wat hoor, want ja, het krijgt even de middelste scores. Dus je gaat van beide kanten nou scores waar, nou ja, waar je wat op letten maten. Alhoewel de jongens springen natuurlijk net, maar het is toch even anders. Dus we zullen zien hoe het Germ zal vergaan. aan de andere kant, hij had niks te verliezen. Nee, had hij een had een heerlijke topsprong wedstrijdsprong. maken. En dit is al een keer bonus. Sowieso. En het viel natuurlijk nog wel meer als je op senioren scores mij springen dat je direct echt in springen. En dit Nou, liep het al daar heel komt er goed hoor, tegen. Gerrit Terpstra. Daar wacht komt eens er even, hoor, hè. Sjen. Helemaal niks. Wennen even. Hij zet hem om 4 Jongen, bij de jongen, eerste jongen. sprongdel. Hij doet het gewoon gelijk even. Dit is wel een dikke jongetje. Alsof het niks is. Hoppa. Yeah. Jongen, jongen. Dit kan leuk worden nou. Hè? Nou, Marit van der Wal. Die mij het bij de vrouw liet doen. Marit van der Wal. Oeh. Misslag. Echt een misslag. En ik net een lekkere insprong. Maar die Germ, jongen, hij zet hem gewoon weer even del, alsof het niks is. 9 meter 5 0,4, jongen, jongen, jongen. is de te klappen aanstaan. Bij de senioren en junioren, dus junior Germ Terpstra. Die zet je de tooi, hè? Niks plankvrees. Huppakee, voetbats. 9,05 Germ Terpstra. En op de senioren scores maakt het onige allemaal nou klaar. Om dus oor die jongetje 0,4 te springen. En Timo die zal de stak alvast even klaar zetten. Timo van de Knaap. Het is even werken piel met de touwen, maar Dat is de eerste, de oudste die we hebben. En Hanneke Wester. Dat moet natuurlijk een stuk wezen. Ja, 14:30 Marit van der Wal. Nou ja, dat is net een afstand waar iedereen voort van schrikt. nee. Zij zelf ook net. Nee. Ook een Jan Joller daar weer bij de jongens goed voor 15,75. Dat is derde drompel. Maar ja, die Dekselse Germ Terpstra, die verkeert je gewoon met een jongetje meter 5 centimeter. Ja joh, jongen, jongen. Ja, nou ja, in principe kennen al die jongens dat wel springen. Ja. Maar doe Nou het ja. maar even, hè. Ik als het maar voor het 12 derde plakje wijzen. Hij springt het gewoon wel weer even. En, Hij springt een fantastische ja. wedstrijd. ja, en zo makkelijk hè. Hoe snel het er echt boven is en rechttoer. Het alleen die Pools net zo 4 in het water als het bijvoorbeeld vergelijkt met zijn sprong als Onne. Nee. Maar ja, hij is sneller dan al die topklasses volgens mij boven. Voorlopig hel je die jongens er nog net zo volle rendement uit. Maar die Pools heel veel in het water. Want Nee, ik klopt. zie het net in afstand waarom. Nee, dat is Dus het. misschien zit daar ook nog Ja. wel een marge dat hij... Ja. We zullen zien. Allemaal. Onne allemaal eerst. Hij moet er nou weer recht in. Dit leek het wel goed te gaan. Nou. Het er nou wel recht te spoor. En dit je Ja, gelijk verder. zeker. Dit is een meter verder. 20 meter. Haha, hij zet hem Nou, wel. hij bewaart het beste voor de finale. En is dat blieft mij. Dit leek het erop. Ja, Het hier antwoord is van het blieft Anne mij. Galema op die voortreffelijke sprong van Germ Terpstra is duidelijk. En wie Wat show- ken bij Hanneke Westert? En Wie die de zit vrouw er hier? goed in de pols. Hoe ver komt ze? Ja, nou, goeie eerste sprong van Hanneke. Ja. Dit leek het erop. Nog zeker net optimaal. Nee, maar Maar wel weer heel makkelijk. Heel vier. ze had natuurlijk ook even pauze hoorn. Dan zien we Timo. Die had even een mindersprong.
2021. Onnegalema, hij zet de eerste 20 meter bij de seniorendel. Nog net verder als Wisse Broeksma inzien. Varronde sprong, maar dat maakt het net uit. Dit is de te kloppen afstand op dit moment. En wat docht Hanneke Westerts bij de vrouwen? Dat wordt nog even 15 meter 53. Nou, dat is een... Nou, dat is mooie net start. een afstand die iedereen zomaar even een fluitje springt. Nee. Dus daarmee had zij het spul ook op scherp zet. Ja. 15-53 de eerste bij de vrouwen. En die 20-21, ja, dat is de sprong waar alle senioren en ook de junioren haar op richtje maaien. Ja, de volgende kandidaat die daar gelijke verhoring in kan brengen, dat is, dat is Nart Bronsma. En ja, die shot natuurlijk dat die man nooit 20 meter springen en Nart kennende dan... Ja, nou, dat had er nog net zo vaak niet, hè? nee, maar er ben ik nog net heel volle wedstrijden geweest waarbij dat er al 12:20 sprong. Dus Nou, we gingen in het Heidenskip hingen ze 25 meter sprong, maar dan weer een truien bij Van Isbrand. nou, precies. En we gingen met de Twakamp ook een mooi rietje. Dat klopt. Maar ja. dat zijn de beide wedstrijden die Ja. de uitzonderingen binnen. Want Nou ja, vaak weer het er maar scheelt wel. 21 meter. Ja. Nou ja, Dus daar ben ik helemaal mee eens. Dat is eigenlijk voor dit seizoen nou, toch wat onder de middelmaat. Dus laten we hopen dat er... dan kennen we Ja. haar nou in elk geval al 22 haalt meter wel een zien. mooie sprong. En die sprong van Germ die natuurlijk ook stimuleren Ja, ja. voor de rest. Ze weten gelijk zo maar erom. Nou, Nart Bronsma. Zien hoe de Wat kan loop die is je brengen geweest. in de Altijd. finale van het Koningslab? dit liep het erop van Nart. Dit Nart shot er goed Bronsma. uit. Dit, Docht een onval. hij komt Maar nog redt het correct net. wat te kwad. Maar Ja, de meter gewoon. loopinsprong wie al wat beter. En hij had in ieder geval het rechterpaard te pakken. Dat is voor Nart altijd een belangrijk. Ja. Dus hopelijk zet er hem de volgende sprong wat verder. En kunnen we nog wat meer vuurwerk verwachten. Nou, Tessa Kramer, wie niet schrikt de eerste bij de vrouwen, maar die maakt nou oer die 15 meter en dat redt ze net. Dan kijk ik met mij net voor. Nee. Nee. Nee, dan krijgt hij eruit. Deze loopinsprong, dat zij is het gelijkste glieden. En dan stiert naar die eerste ronde gewoon Hanneke Westertbob aan. En dan Erwin Nou. die hier krijgt er Erwin Leffers, Erwin Punt, Leffers, hij krijgt ja, hem hij hoor. loekt hem op naar de punt. Ja, nou maar. En- Hij springt toch correct, denk ik, wat verder als Auke Jan. Nou, leuk spectaculair sprongje, goede correctie. Ja. 50-74 weer te kloppen afstand. En hij zal om en nabij die afstand springen. Misschien is het ook wel correct net verder, zo te zien. Ik denk dat er correct te kwart komt, Maar maar een heuge 15 meter sprong. En dan hebben ze de stok van de jongens alweer... Oh nee, Wisse springt maar de seniorenstok. Wisse denkt, ik loop het wel, die stokkenwissel. Ik kan liek goed mee van de senioren springen. Nou, daar zullen volgens mij vaak nog mee trainen. Dus Ja. hij liet die pols ervoor. Nou ja, dat mij zelf weten. nou ja, had jij al 3 keer de eerste van het hele seizoen was. Eigenlijk Ja. bij Joert de vierde keer. Ja. Hij is nog steeds de eerste. Ja, klopt. Dan moet je die stok ik wel herkennen. De vierde het wel eens, hij is nog maar tweede is junior, Ja, hè? ja, daarom. Alleen nog, ja, hij is in die zin behoorlijk volk. Ja. 1883 genoteerd naar het Bronsma, maar ja, dat is voor de statistiekjes, want het gaat maar om 1 afstand en die afstand is op dit stuit voor Annegalen, maar met 2021. Wisse Broekstra, ja, Nies Krek weer verder. Kinder dat nog een keer? We zullen het zien. De oren. Maak het Wisse gang. Broekstra. Zit goed in de pols. En dan je deze Ik denk pols dat nog dit wat te iets hut te gaat. Ja. snel naar de orenkant. En uit koers. Nou goed. En uit koers. Hij weet dat hij nog 2 sprongen te goede had. Ja. En gaan we dus naar 1 ronde. De volgende tussenstand qua titels. Hanneke Westert. Die steert op dit stuit op de titel koningin hè, met 1543. Anne Galema is de koning ontnota met 2021. En Auke Jan Jelderda van Burgum met 1574 is de prins van Burgum op dit stuit. Want Erwin Leffers Ja. noteerde 1541. En dan gaan we weer oer naar de tweede ronde. Dat gaat dan toch weer snel, hè? Ja, daar ben ik maar. Het is maar een select groepje nog. Ja.
Maar ze moeten het tempo direct wel wat inhouden, want de zinnen zakken het wel terug. Ja, precies. En dus moet Marije Rijtsma bij de vrouwen haar hut omstroepen voor de sprong. Kwal het echt een beetje oh. Nou ja, ze zit alweer op een schoonskleer. De stok is al zet een halve meter 23. Daar had ze sowieso net genoeg gewoon, maar ze miste de pols dan echt heel met de eerste sprong. Dus hopen dat ze krijgt als de varrondes richting een nieuw persoonlijk record gaat. En dat ze in ieder geval even een mooie afstand delken zetten. Op dit moment dus die 15:43 van Hanneke de te kloppen afstand. Nou, ze had al een PR hè, van 4:20. Ja. En dan maakt ze dus 4 om hè. Nou, dat ken mij zo'n sprong Joris. misschien wel. Dit liep het al heel... Joris. Nou, dit zet het zin aan. Dappere poging van Marije, maar krijgt net oer het derde punt. Net, helaas. Auke Jan Jilderda, bij de jongens. Get ontnota on de leading in de jongensgroep. De Burgemer, dus op de tuskans. Dus je 15:74. zijn eigen baltje voorbij kan. Oeh, Liep het Joris. op net zo alleen nog hij Kinderen, hij corrigeert, maar krijgt hem net recht. Nee. Nee, helaas. Nee, zit in de wachtkamer, stiert nog steeds eerste en had nog een sprong. En Bouke wacht even op het veromlopen van de pols en zal hem zichzelf nou opmeiden voor zijn eerste sprong of zijn tweede sprong. Op de Nederlandse score zit Bouke de Jong. Bouke de Jong. Begin met zijn oren in. Dit liep het op zich heel goed te gaan. Get er nou voor dit jocht. ziet er netjes uit. Nee, get wet tussen en dat is zonde. Hij gaat in de varronde telkens naar rechts en nu naar links. Overcorrectie. Ja, de wien is ook wat Ja, een het is- beetje onder het delje aan. Maar dat kan net zo'n daar- grote invloed hebben. Nee, daar hebben ze net zoveel last van. Dat, ze hebben eigenlijk wat in de regen of heel van Sieden, maar in ieder geval. Ja, er geen last van. Ja, en dan bij de vrouwen Femke Rispens. Die is correct heel sterk. Wat kan zij hier in de finale gaan letten? De inwenster van Niehoven springt voor de Grenzerclub Griepsjerk. Die is al Nederlandse Fries kampioen geweest bij de Famkes. Wat kan ze nou bij de vrouwen? Het Dit ziet liep er het een heel weg goed goed te uit, gaan. hè? Dit liep Ziet het er een heel weg goed goed te gaan. uit. Dit hier Femke richting de second. Rispens! Oh! Ja! Dit is een Die keer supersprong. door de 16 meter. Ja. Een hele dikke 15 of 16 meter. En die zet het spel hier op scherp, ja? Ja. Keurig. Ik denk, gaat ze nou nog voor de laatste slag of gaat ze er uit? Maar krijgt geen 16 meter. Nee. Maar het liep het er in ieder geval op. 15 meter 64 voor Femke Rispens. En op dit stuit had zij weer de beste Ja. papieren. Zij passeert dus Hanneke Westert. Ja. En ja, natuurlijk is dat haar beste zo'n prestatie. Niet alles door voorbij de 15 meter hier. Maar dit Safira snel dat iemand net slaan. Een heel goed moment. Dan is het voor Femke Rispens heel knap, hè? Want zij had dit hele seizoen nog net Safia West. Nee, daarom. En ze Dat is, bewaarde het hier voor het moment, de Ja. finale. En dan zit Martin. Ja, big smile van Cels daar bij Femke Rispens. Terecht. Ja. Zij zet die vrouw aan het werk. Want het is voor de orenvrouw ook net even een routinesprongje eventjes. Nee, ik bedoel, Germ, maar Terpstra. Staat hij weer. ja, Onbevangen, niks te verliezen. jongetje 5. Heerlijke wedstrijd, 2 keer al over een jongetje meter. Nou ja, en hij ziet al in de top, maar het is ook net dat er beide handen er bovenop hier. Dus ik zorg hem nog wel verder gaan.
Maar ja, wat weet. Zie je, twee linkamer aan en dan het hier ontskouderd daar. Maar nou ging er hem haast in eigen zien. Manche is aardig omheen schatten, ja? Ja, ja. En even toen hadden de Pools ook al aardig verder. Maar nou net zo vier als de grote kanon. Nee, maar Maar goed, als hij nou al, hij had ik nog 2 hier. dat bedoel ik. En als met de Pools zo'n stuk tegen de binnen nou toch al dik hoe een jongetje komt. Ja, dan en ik zit er bedoel, nou wel wat marges in. het is echt belangrijk dat je inderdaad het klimonderdeel goed beheerst. Nou, en dat Dat leidt hem wel, hè? leidt me sowieso. Ja, dat dat Sjen, dat nog kan een er nog een keer. keer Sjen laten. Get er nog Jongen, een keer. het is bij hem haar standaard, hè? Ja, het Get is nog minder wat scheef. virus correct, maar ja, wat word je hek. Het is toch wel een krachtexplosie elke sprong. Nou, zo, dit is echt voor hun ongewoon, want hij had nou al 5 keer sprong. Ja, En dan had er nog een 6e. Wat doet Marit van der Wal? die gaat Wat hier. doet Marit van der Wal nou? Ja, Ja! die gaat richting de 16 meter. Ik denk dat het baltje voorbij is. Ik denk het ook. Krijg je een 16 meter, zei de commentator. En die zit dichter op dan nu is, dus het zul... Maar dat is dan wel toch de klasse, hè, van... Ja, ja het gemak bij mij is het springt. Ze rent net zo heel soepel het zonbed uit. Nee, maar hier strakjes al een knikje hoor, met Ja. die landing. En ze rent nou ook naar de bus. Ik hoop net dat ze haar aanmelden Nee. moet vanwege een blessure. Dat zou wel sneu wezen. Wat wordt het voor Marit van Ooyen? Na je leidende afstand 15,88 meter. Marit van der Wal. En dus dit op dit stuit op die titel prolongatie. Ja. Ha, volgende Frieske trui. Maar dan van de Famkes. Hanneke Westert. Ja, die kent dat, hè? 15,88 nou. Een Die meter. had hier in Burgum oer de 16 meter Ja. geweest. Toen was ze Nederlands kampioen bij de Famkes. Dus ja, Het is een lekker gevoel dat je weet dat je er in ieder geval een PR van een meter. ik ga ze van de meter weekend nog verder. voor de microfoon aan. Toen zei ze al van nou in Burgum, daar liep ik eigenlijk Ja. altijd wel lekker. Daar had ik de pols in verhouding ik wat verder staan als op de meeste ooraccommodaties. Dus het leidt hij je wel. Ja. Nou, een oren met de leiderstrui op een middelste scores onder de galen. Maar ik denk Ja, die dat hij zal eerst wel eerst even zal komen. springen. Ja. 20-21 correct. Gang nog relatief snel, vond Ja, ik. ja. Het zag er in dat Ja. opzicht minder spectaculair uit qua, als het volgens mij zo'n sprong was. Germ vergelijkt, maar het is wat dat betreft toch nog verder. Dus we moeten het even zien wat er nodig is. Ik hoop dat er een fractie langer stilstaat en dat het echt Ze sjoggen naar elkaar. de echte Hanneke klap zei, die eruit. doe eerst maar even. Ja. Leven we even op elkaar wachtje. Nou, dat komt er. Tweede sprong. allemaal. Wat doet er? Dat maakt nou. Dit lijkt het wel goed te gaan. Nou had er wel. Get Hoe er ligt nou het rioch. dit? Get Oh, er dan nou gaan we rioch. maar. Get er Ja, maar ja, rioch. ja, ja. Ho, oh nee. Nee, hij get te scheef. Dat is jammer. Het is van hier erg vertekend, maar hij springt denk ik. Het is wel een dikke jongetje. Maar... Dikke jongetje en bijna boetensector. En dus is nou het woord aan Hanneke Westert. We zullen zien. Kent zij iets met die 1588? Hanneke Westert. Hanneke Westert. Nee, Nee, ze maakt nee, te deze volle- keer net. Wordt wie het. Helaas voor Hanneke. Maar zij had nog een sprong te goede. Ben benieuwd, want de meeste lepers die springen maximaal 5 keer in een wedstrijd. Het is nou 6 keer. Ja. Komt er wel op aan. En dan zien we hier bij de jongens dat Timo van de Knaap nou verder wil als die 15-74 van Auke Jan. En dit lijkt het heel Timo goed van te de gaan. Knaap, Get wat hier gebeurt er met rechtdoor. Timo van de Get hier Knaap? rechtdoor, ja. Die had hier Oh! komen, ja Jongen, zeker! jongen, jongen. Sjorre dan het. Oh! Oh. Jongen, jongen. Hij bewaart het beste voor de finale. En Dit wat is Santje komt heel hier 8 op het meter, hoed? denk ik, of net? Het baltje leidt op 15-74. En dit gaat al richting de 8 meter. Hij had een PR van Santje Fjouweren 30. Nou, daar is er nou al aan voorbij, lijkt het. En Oh. Santje 66, een dik persoonlijk record voor Timo van der Knaap.
Ja, en dan Dan is het al komt een die hele- titel in een stuk dichterbij. Ja, maar dat betekent dat Erwin nou inderdaad een meter verder springen had als zijn varronde sprong van 16,44. Nou ja, het weet wat ze te doen staat. 49 konden we nog noteren voor Arne Galema zijn tweede sprong. Maar die blijft leader voorlopig met 20-21. Nou, naar het brons, maar ze krijgt ganger mooi rjocht. Hij kwam wat tier te kwad. Maakt op zich wel een redelijke eerste sprong, 1883. Zullen zelf misschien net tevreden maar wezen, maar het liep technisch op zich wel goed. Nou hopen dat er nou nog iets meer uitbouwen kan. Een fractie van dat er de pols nog iets verder had. Een fractie van een seconde meer tiert had. En dan hoop ik dat we inderdaad dik voorbij de 20 gaan. Wat kan Nart Bronsma zijn tweede finale sprong? Oh, de insprong is goed. Hij had hem Stil, stil, maar achter de stok. Nee, hij hier de zwiept koers. wat te volle. En dan weet Nartek net zijn sprong. En dan komt het op de laatste sprong voor Nart Bronsma. Wij gaan terug naar de vrouwen, want daar is die Tessa Klamer alweer klaar. Ja, die wil nog wel een keer 16 meter Ja. springen. Ze krijgt En waarom zou dat net kennen? 60. Ze krijgt misten ze mij voort volgens mij. Zien dat de loopingsprong nog goed Dat is. de beste loop van iedereen. Dit maar liep het het erop. keer Nou de zit er eerste weer slag stil. en het En zit er dit weer goed gaat- uit van tussen. Nee, het zit er nee. net. Te scheef uit. Te scheef. Loopingsprong lieken zo goed te gaan. Maar dan mist het terug te paard. En dan, ja, dan... En dat brengt dus bij Erwin Lefferts. We zitten nou voor... Hij zit nou wel recht in de pols, maar dan stiet het de 4. Vaak in de sprong ziet er steeds eigenlijk wat nice. Maar lukt ze hem uiteindelijk weer oer. Maar nou wie de basis goed, maar stier gewoon de pols wat de 4. Ja, en dan hel je het kantelpunt ook net en dan maat je zwemmen. Dat betekent dat er nog één finale ronde te gaan is. Wij zeggen dat Germ Terpstra hem aanmeld had voor de 6e sprong. Zal toch wel een lichte blessure op hebben. In de tussenstand bij de vrouwen staat op de titelkoningin Marit van der Wal voorlopig met 1588. Bij de senioren staat op koningstitel Arne Galema 2021. En bij de jongens Timo van der Knaap met dat prachtige persoonlijke record van Sontje 66. Hij is wel de kandidaat op dit start voor de titelprijs. Alleen Wisse had nog een sprong in de tweede ronde Klopt. hoor. Dus laten we dat nog even aanwachten En voor dat de is echt precieze net de verdeling. minste. Nee, precies. Want Germ staat op dit moment nog steeds tweede gewoon bij de overal Ja. ranking 6 In de finale, ja. Nou, we zullen zien. Ze krijgt 25 en scheef. Kan er nou terug te paard wel horen. Hij zet on. Net dribbelen. En deze Pool Nee. stiet te 4. Maar ja, hij weet het. Hij moet wel wat bij je. Wil er in de buurt van die 2021 komen. En daar had er nou nog één poging voor. Maar goed, dan bloot tussen de tussenstand zoals toezijders Freek. En dan gaan we eens op maatje voor de derde ronde. Ja, alles of niks is het nou voor de meeste leppers. Ja, beginnende met Marije Reitsma. Ze krijgt weergang, maar heel dreigend in de pols zie je het, hè? Fiona al een persoonlijk recordsprong, 4,70, nou is 5,64, nog wel een stukje verder, maar nou ja, waar wit kan ze het over de 15, kan ze over de 15 springen. $15,88 is op dit moment de klapmaatstand. Nou, dan kunnen we nou in de breedte toch wel spreken van een behoorlijk niveau, Joert. In ieder geval Hè, een ik leuke mis wedstrijd. bij de senioren misschien nog een paar van de absolute top Ja. afstand, maar de andere categorieën die doen Het binnen ik vooral meer dan hun best. de combinatie van deze wedstrijd uit Germ en Wisse nou bij de senioren mij springen, wat het ook interessant maakt om naar te zien. Nou, Marije Rijsma had sowieso al een gouden jongen met het PR van 14,70. Dit is alle keer bonus. En dat springt lekker.
En Oeh, het nou leert leert ze 2 keer keer voort, nee. fjot met de fjotten. Of de pols is de wie het Of de rubberbaan. Eén van beide. Maar in ieder geval, je rijdt je de telk wat kwijt van hem nou Wolf net al droeg en hij 4 sprong. Maar ja, in de voorbereiding ging het verkeerd. Dat is jammer, want het leek op zich wel aardig. Maar we zullen zien wat andere categorieën doen. Bouke de Jong en Auke Jan Jillerda. Ja, Auke Jan die leek het telkens op winst te staan, 50-74. Maar ja, die Timo van de Knaap die springt gewoon bijna oorlog meter verder. Dus Auke Jan, oei, oei, oei. Ja, nee, een misslag met een hand en dan is het gebeurd. Hij hier grote plannen als hij die topshost. Dat mat ik wel, want ja, je springt het net samen, die Santje 66, maar... En wat kan Bouke de Jong? In zijn laatste finale sprong. Mario, Bouke de dit leek Jong. het. Nee. Nee. Hij Dit keer weer naar links, of naar rechts bedoel ik. Het, bleef staan op het 4e plak. ja. Had in principe prima presteerd, want hij zit wel in de finale. Dus dan Ja. best al bij de beste 5, sowieso. In zijn geval de beste 3 senioren zelfs. En Germ Terpstra had me aangemeld, we trokken dat we bij de senioren gelijk eigenlijk oerginnen naar Orne Galema. 2021 in de eerste sprong. En ja, ik ken Orne een beetje en die zal zeker verder willen springen dan die 2036 van Wissen. Dus hopen dat er dat in de laatste sprong, nou ja, schenken litten. Ja, Timo van der Knaap. Santje 66 en dan steen je niet bovenop, maar een dik PR. En dan maar nog een keer. En wat te denken van de eerste batten, mijn Femke Rismus. 1564, niet correct. Ek die. Die hele goede zaken, maar die zeg maar het van der Walden nog weer in de vleien. En ontnoten hebben we nog net een bericht gekregen. Er zat de chance dit maar te kleren, dus die had zich net aangemeld. Dus dat is op zich mooi. Het is mee benaaien waar het eerst gaat. Femke of Timo. Denk Femke. De cameraman inderdaad denkt Femke, want daar Nou, zit dit wat is in, voor de maar cameraman natuurlijk altijd een duidelijk Ja, dilemma. Femke Want ze gaat geen eerst. hartstikke Femke die springt al in en die pols die zit er 4. Nee. En die helpt het net. Dan focussen we ons op Timo. Kennen nog een keer Timo. verder als Santje 66. De insprong heeft weer goed. Hij kan weer Timo, klimmen. dat gaat er Gaat nog er een keer. nog een Timo keer van der verder. Knaap. Nou, Ken het nee. nog verder dan? No. Wat een wedstrijd Jongen, voor deze jongen. jongeman. Beginnen Uitsnits. Hij springt weer gigantisch 4. Weer hoe de Santje meter, denk ik. om erbij. Maar ja, hij had natuurlijk al Santje 66 sprong. Wat een hele opgave wordt voor Erwin Leverts die als enigste nog Timo voorbij kan springen bij de jongens. Ik denk dat hij zijn eerste hele grote titel pakt. Jere. Ja, nou ja, we beginnen het zien. Nou, Orne hoor ik Galema, allemaal. 2021. Naar het Bronsma en Wissen mij naar Nijm. Eerst zien of we zelf het baltje nog verliezen kan. Oren insprong Nee. is net Nee. wat er wol dat het is. En dan weet hij dat er wachtje maat. Ja, en is het dan genoeg, hè? Is het dan genoeg? Dat is de vraag. Want zowel Wisse als Nart kennen daar al heen. Ja. Goh, dat zou wat wijzen, dat wisten er nog alsnog. Nou, dat zou wel stijl zijn. Ja, zeker. Dan zou het toch ook eens een opvolger gaan. Een junior die Ja. de trainingstitel pakt, hè? Het is niet onmogelijk. We zullen het zien. Erwin Leverts. Ze krijgt wie En Marit van der Wal, en Marit. want die is titelverdediger en had de eerste afstand ontnood aan bij die 1588. Maar ik die weet dat er nog 12 dames achter haar aankomen. Hanneke Westert en Tessa Kramer, die beide de 16 meter wolles Ja. aantikken. Dus zij is ik nog net wis. Nee. Ik denk dat we beginnen met Erwin Leverts. Zie je er de var gesprong
beter in als de vaak in de sprong. Dus dat is op zich hoopvol. Alleen nog toen stier die pols correct wat te dichtbij werd, of te 4-4 werd door de wie het gang. Dat er nou dezelfde insprong als correct en had er hem een tikje dichterbij zetten. Dan shock hem ook nog wel hoe die centimeter gaan. Dus zo eerst Marit. Eerst Marit van der Wal. En wordt Ken het er nog een paar verder? centimeter bij? Ja, ja. Zeker. Marit springt door de 16 Dit keer naar de meter. 16 meter. Dit Maar zal- ze komt wel net lekker wel. Nee. Erwin Levens. Zitten er nou bij Jocht in. Dit liep het weg goed te gaan. Kan er hem nou corrigeren? Oh nee. Levens. Helaas, helaas. Dan weten we nou dat Timo van der Knaap de nieuwe prijs van Burgum is. Ja, Dat is Erwin Lefferts toch een hele netjes wedstrijd hier met dat PR van 16:44. Maar hier in de finale treden we het bij de jongensgroep. Marit van der Wal. Noteert. 15 meter 94. Pakt er dus nog 6 centimeter bij. En daar leidt de drompel voor de koninginnen. Nou, Nart, Brandsma. Wordt het Oene, wordt het naart of wordt het wissen? We zullen het nou de onkomende twaarsprong zien waar het wordt. Het is eerst een naart. Ja, in gewone dwaan, maar Nart het ik heb leren kennen. Maar ja, Ja. Deze loop insprong liep het net goed. Nee, hij is te roeg. Hij weet het. hoe? En dat betekent dat Wisse Joet de eerste afstand van de die had sprong. Het is alleen nog de vraag of er het zelf echt Hij nog zal in de nog een keer laatste doen, ronde gedaan. Hij mag het dan een keer doen. En of er inderdaad echt nog koning wordt. En bij de vrouwen. En bij de vrouwen. we zien Hanneke het, Westert. Inderdaad. Want die kan voor een primeur zorgen. Als zij verder springt als Marit van der Wal, is zij het eerste famke wat koninginnen worden ken. Ja. Die primeur hebben we nog net beleven. Klopt. En dat stiert natuurlijk heel leuk op jouw sport-cv'tje. Ze is vaak goed, ja, in beslissende momenten. We zullen het zien. De oren. Dit liep het goed. Ziet Dit er liep net het heel verkeerd goed. uit, ja, Dit ziet liep er het heel net goed. verkeerd uit. Dit En zit hoe er doorheen. Ja! Oh! Het ongelofelijke gebeurt. Ze Ja. flikt het weg, hè. Jongen, jongen, jongen. Wat een Ze springt klasse. er dik omheen. Zesde sprong, hè, in die wedstrijd. Zesde sprong. Ik hoop dat het baltje goed leidt. Jongen, jongen, jongen. Dat soort... Hij leidt Ze is het nog net, hè, want Tessa die maakt nog. Maar Tessa zij maakt zet nog. je wel... Het is verder als het baltje. En dan zou het 16 meter wijzen, denk ik. 50 jaar en 90 leidt het baltje op. En het liep het vanuit hier te zien dat het 20, 30 centimeter verder is. Spannend, Dus dan spannend. is het een 16. Tessa, mat nog. We zullen het zien. Hanneke. 16 meter draaien. draaien, ja, ja. Ja, ja. En hebben we hier dan de primeur. Het eerste famke wat koninginnen wordt. Het Dan is maken we nog even naar Ontessa. wachten. Het is Ontessa. En wat het Wisse Broekstra. Wat dat wissen. Want die had het laatste woord bij de middelste Overal. batten. 2021. Kan hij nog een keer, correct zoals correct, 20, 36 of 40 springen? De oren. Begint langzaam. Voert de snelheid op. Laatste Hoe is finale de sprong insprong? van Wisse Dit Broekstra. ligt het heel goed. Wisse Had er nou de Broekstra. tijd om te klimmen? Wisse Kan er het Broekstra. weer doorheen? Oei, hij Kijk net. komt correct net vliegen nog. En dat werd er. Jongen, jongen. Alsnog een supergoeie sprong van Wisse. Maar Onegalen maar wordt kampioen bij 20 meter 21. Net. Maar wat had er een wedstrijd van maken, deze Wisse Broekstra? Ja, en dan ga je het weer. Dan ga je Ja. wel de eerste aansprong van de Jonne. Maar Maar geen koning. nee. Maar wel een mooie strijd. En dan Ja, er is nog één titel net wis. En dat is de titel koningin. Want daar staat nog achter op een schans Tessa Kramer. Die het strakjes verder weer als Ja. Hanneke Westra. Nou, Wat doet Tessa? dus kies het dat. 0 Nog een keer. Spanning en sensatie. Kerst Het het gaat Tessa erom. zien. Wat doet ze?
Had ze de zenuwen in de macht. Tredje 62 en 14 meter roen wie een vak in de sprong. Maar nog 2 meter bij. De onren is goed. Loop is hoor. Nee. En dan En is dan- daar de verrassing compleet. Want Hanneke Wester wordt het eerste famke wat Jere Inburgen de koning in de titel pakt. 16-0 draaien. En dat is een formidabele prestatie. Zij schreeuwt weer de geschiedenis hier Ja, in ja. Burgum. En Super. het is nou maar Jocht, een van haar favoriete plakjes. Ja. En dus, Maya nou, de vlaggen in top, want dat jet ik bij de traditie van het Koningsleppen. De kampioenen, die zullen dadelijk mij zien draaien, tegelijk leppen, met de Friese vlaggen in top. Ja, dat haast toch ook een keer niet in, Hannes? Ja, zeker. Hoe gaat het soks bij een vlag in top? Ah, het valt zo op mijlen. Je had er al 6 sprongen op zitten en dan maak je nog een zondersprong. En ja, het is... ik heb me nou een wedstrijd te herinnering dat de Oren inderdaad moest springen, dat het toen weigerde. Want het is toch even van ja, zit je die pols dan dichtbij of ga je wat langzamer in? Er zit een het is oors als oors. Je wil eigenlijk net wie het. Nou, en je wil ook net dat je op een of andere manier oors onrennen en dan in je hollen bijvoorbeeld een weigering of wat dan ook maar krijgen, waardoor je minder vertrouwen krijgt voor de volgende wedstrijden. Maar het is altijd super mooi om te zien en leuk om te doen. En als die mannen een beetje getraind binnen, dan kennen ze ook nog wel zo'n sprong uit persen. Dus, Ik herinner me ook nog een kampioenschap dat Bart Helmholt iets te enthousiast trok Ja. en dat hij met de kop in de vlaggen kwam. Dat hij een zakje letten moest, maar dat precies. konden het zien hoe de landen moest. En weet toevallig dat we dit hier dwarsfeest bij ons bij de Vierleppolder heen, dat we de Noordburgervlag in de top heen. Nou, en Bart went natuurlijk ook in Noordburger, dus die moest mij springen. En uiteindelijk had er nog een demonstratiesprong die in. Maar toen ziet er ook inderdaad op bovenin dat er hem snel nog een zakje ligt, want die zei al, dit had ik al eens vaker die. Ja. Dus inderdaad, er was net maar die voert of wat dan ook maar in de vlag vast komen. Maar er wordt straks een slow clap inzet en dan beginnen de meesten, de kampioen te rennen. En jou dat dit een prachtig mooi beeld. Nou, dan kunnen we zeggen dat we een hele mooie lepperij, koningslepperij hier in Burgum voor de Kirstenhaan hebben. Verrassende uitslagen, prachtige persoonlijke records, want wat te denken van Timo van der Knaap. De nieuwe prins van Burgum, een PR van centimeter 66. Anne Ganema prolongeert zijn titel bij de senioren. Nou mij 20 meter 21. En bij de vrouwen zorgt het Famke Hanneke Wester voor de primeur. Zij wordt het eerste Famke wat de titel koningin heeft voortkaapt voor de seniorenvrouwen. Dat betekent dat zij Marit van der Wal onttroont. Zij leeft in totaal 9 centimeter verder in de finale. 16-0 draaien. Prima afstaan. En schreeuwt je dus voor de Famkes op een ei historie. Ze pakte al het Nederlands record in Driels. Ze is al haaster van het Nederlands klassementsrecord. En nou ek het eerste Famke wat koningin wordt hier in Burgum. Dan staan er 3 polsen klaar in het water. Wordt er langzaam klapt in het publiek. Maar nog even een ritme vol worden. Willen we graag het totaal even zien, Corneille. De lepers sjoggen naar elkaar. Ja, nou moet je even aanpraten dat je tegelijk starten, want de ene omloop is wat langer. Ja, waarschijnlijk Jos en Oren, die begint in het midden, had de langste oren in. Dus als de oren begint, dan begint de rest, denk ik. En daar komen ze, ja maar. Kom maar, Hanneke. Hanneke is wat let. 1, Het jouw niks. 2, 3. En Oren maakt het een beetje de beste sprong van de wedstrijd voorzien van. Maar De kampioenen Kampioen. van Burgum. 12 Friese truien en Timo van der Knaap. Zorg hier voor de prijzen. Hele knappe wedstrijd. Nou, voor de meesten hier wils het al aardig zuster wordt. Wacht het nog even. De officiële prijsuitreiking. Ik wil jou graag dankzeggen voor het begin van deze livestream. Hannes Carion, tegen dank voor die commentaar. Hopelijk kunnen we dat in de toekomst nog wel eens vaker oppikken. zeker. Wij nemen staan gewoon afscheid hier van het Koningsleppen in Burgum. Met de eindbesluit
de meesken van de titels. Anne Galema wordt koning van Burgum, 20 meter 21. Bij de vrouwen, de verrassing, Hanneke Westert als Famke pakt de koning in de titel met 16 meter treien. En bij de jongens, ja heel knap, ja, Timo van der Knaap, een persoonlijk record, centimeter 66. Dat binnen de prijswinners hier in deze editie 2022 in Burgum. Graag zullen we jou weer bij de volgende stream. Maar even nadenken, want dat wordt 6 augustus. Dan hebben we de nationale vierliep manifestatie in het Heidenskip. Dat begeert daar ook de jongens, dan ben we er weer bij. Bedankt voor het zien en heel graag een oren keer. En we hebben daar 3 hele mooie krommels